Goeiedag allegere. Uit naam van de Dwarpenfederatie Kalmeloon heet ik je alweer van harte welkom bij deze Lucas-debat. De Dwarpenfederatie die is opgericht door alle dwarpenbelangen van Kalmeloon. En die leden daarvan betjenen de bestuursleden van de dwarpenbelangen bij een onafhankelijk voorzitter daarvan. De dwarpenbelangen die blijven absoluut bestaan, want de federatie die doet alleen maar dwarpsoverstekende zaken en de oorzaken binnen en blijven bij de dwarpen. Dat vinden we heel wichtig. De geerwerking bij het college en de RIE, de oude RIE van Kalmeloon, die is prima. We gaan ervan uit dat ook de meiwerking van het nieuwe RIE goed wijze zal voor u. Het Joerdijselijke Kalmeloon komt uit voort van de nieuwe gemeente die gaat dan heten Noord-Eerst-Friesland. We willen voorkomen dat ze straks het kleedmeis ongeveer. Wat je misschien net weet is dat hier onder de rechterkant, daar lezen dus alle dwarsbelangen van Kalmeloon en daar hebben ze mooi een vlierbedekking onder die. Dus we willen net graag dat u dat ook overkomt. Dat vinden we heel wichtig dat we dat in de gaten houden. Dan is er wat oorzien, daar achterin zit een stoel. En die stoel die staat voor, dan mag ik even zien, want daar ga ik een berichtje van krijgen. Dat is, vorige week is in Tenaat die stoel direct deelzet door mevrouw Anna Anjema, die had dus dit betocht en die is er ook heel wijs mee. En die vreegt dus om te vregen dat die stoel, die staat dus voor de politieke partijen in de gaten houden willen dat ter herinnering aan een eerlijke en rechtvaardige bewegingen in de nieuwe gemeente en dat de bewoners in de toekomst, dus nieuwe bewoners, dus jonge mensen in een goede en vriendelijke en omjouwing wijnen kunnen. Ik hoop je mocht er nog een aanpassing, nu ben ik mij aan je januari, ja sorry, ik wil even naar mijn eigen dag. De stoel hebben we dus aan, nu nog Kalmeloon, daarna hieten we NEF. En NEF die staat voor Noord-Eerst-Friesland. En ik ben van het denken dat het NEF, het Juttemat, nou ek vooruit. Dat vinden we een heel goede zaak, want daar hebben we het mee te krijgen bij z'n allen. Nevens de federatie hoop je op een goede geerwerking in de toekomst. Ik jou het woord nou aan Ingrid Wagenaar, die zal de zaak hier begeleiden. En ik weet zeker dat het haar goed afbetrouwd is. En ik hoop ook dat de zaal goed actief meedoet aan het debat. Dat we in de toekomst weten waar we stemmen moeten op de 21e. Dank u wel. Dank u wel, Wiert Kooistra. Nou, dan is het nou om mij en om Jim en om de kandidaten. Welkom alweer hier in de zaal, maar ook voor de mensen die thuis voor de televisie, want dit wordt live uitgestuurd op RTV en OF op kanaal 20. Mijn kwarten, bij 1 januari, dan zullen de gemeenten Dongerendeel, Verwedderdeel en Kalmeloon de lapen smitten. En dan zal er op 21 november daarop vooruit en zal er wel wat barren matten in de stemhokjes. Je zal een keuze matten. Want hoe komt het met Kalmeloon? Hoe komt het met geld? Hoe komt het met werk? Hoe komt het met wijnen, met de recreatie? Gaat alles naar de hoofdplaats of bloot hier ik nog wat door? Ben we nog bereikbaar? Ben we überhaupt nog te vinden? Hoe komt het? De insteek hier, jong, is op Kalmeloon en op de inwoners van Kalmeloon. Kom ik nog over het debat en dan had alleen in de Naardwest en dan komt ik nog in Burgum en in Dokkum. Maar jong, beginnen de kandidaat bedaard. Wat zei ik? Burgum. Nou, een slip op de tong. Het maakt het in elk geval al heel wat los. Als je hem de hele jongen je hem zo pittig roeren bleef, dan krijg je een mooi debat. Het is net alleen nog op de televisie te zien, maar ook Facebook, YouTube en streams. Nou, ze ben je van alle markten bezig hier thuis. Ik zal even uitlezen hoe we het jong aanpakken. Achter mij staan nog een partijen. En die vertellen aan alweer wat over hunzelf. Even in een minuutje.
waar komen je wij en van waar ben je erin. Dat is altijd wel noffelijk om mee te beginnen. Nou dan. Dan gaan de 6 naar de zijkant en dan blijven 3 uur. En we zullen heel tijd in debat met 3 politieke partijen. En dus er zijn 3 blokken van een heel uur. Nou, dan weet je hem, dan ben je wel oren verder. Je hebt alle keer de gelegenheid om oordeel op te reageren. Er zijn 2 microfoons in de zaal. Er zijn mensen met de microfoon, die steken nou de hand even op. Waar zijn ze? Daar is één en waar is de oren? Ja, daar is de oren. Helemaal super. Die rennen er tro en op mijn teken dat je het woord krijgt en de microfoon is, dan is het ik voor de mensen die het voor de televisie zijn en ik hier goed te volgen en te verstaan. Even nadenken. Ja, de 3 partijen hun pitches hier ha, die worden je oorlog minuut. Dan brengen ze hun partijstandpunten brengen ze naar voren. Daarna is er gelegenheid om de zaal om daarop te reageren. En ik voor de oorkandidaten. Dus dan dat even weten. Je kan reageren op de pitches waar ze heel specifiek hun eigen partijpunten naar voren brengen. Als we die pitches horen in dat jaloeren zit ik 1 stelling. Er komen 3 stellings voorbij. En even onthouden, ze komen ook wel op het scherm, maar even onthouden dat je hem vragen die specifiek over die stelling kennen, dat je hem die even bewaart. Dat is wat gestructureerder. De eerste stelling gaat over Hovert on Zee. En dan in de achterholen houden dat kolom net on zee leidt. Dan de oorstelling gaat over de skierding, de N358. Nou, ik ga een ommelanske reis gaan om hier te komen. Uitsnitsen. En de tweede gaat over een kolom als regioplak. En alles daaromheen. Dus als je daar specifieke vragen hoe ha, samel je die dan even voordat de stelling aan de beurt is. Helemaal aan het eind, dan is het verstal tiestje. Dan is er nog om te verlossen vragen in de zaal. Maar dat zou hem dan wel. Nou, en als we dan de putter nog net uit hebben, dan kunnen we nog naar de kantine, de romte hiervoor, ben ik nog hapjes en drank. Nou, het kan net stikken. Zetten we maar los? Mooi. Dan draai ik mij om. En dan had ze zijn van, ik maak net maar de reg. Dus ik had je hem denken, wat doet ze wonderlijk? Dan had het je mooi te krijgen. Want ik maak net maar de reg in het beeld. Ik werk je het richtje aan. We beginnen op links. Nou, dan zit ik links, zit ik aardig net. En zo werk je we hier alle mannen aan. Je wil hier heen? Ja, beter net. Nou, dat vind ik prima. Nou, mooi bij die steen. ja, nou, dat is ik zo. Nou, als ik het goed had, dan is dit Sjoerd Keizer. En die had hier, die is hier wel bekend. Ik ben heel bekend, ja. Maar ik moet een minuut praten, dus net zo lang. Want Stef die is... Ik help wel. Oké. Nou, ik ben hier van Piet Keizer en van Sjoukje van der Galen. Ik ben opgegroeid in Ekkerwoord. In 1980 ben we hier in Kalmelo gekomen. Ik had 30 jaar bij de Rabobank gewerkt. En ik ben nu mede-eigenaar van dagbesteding De Zwaan in Vinkeleester. Ja, ik putte ons sport in vroeger. Voetbal, keertje, korfbal, al je taal ik natuurlijk. En daarna nog wat recreatief tennisje. Na mijn sportcarrière ben ik eigenlijk oerstapt op het organiseren van evenementen. Zoals de Waardig-Rentocht, onder andere concerten, jeugdtheater. En in die periode ben ik eigenlijk in de politiek gestapt. Nou ja, en ik hoop in een eigen gemeente dat ik weer voor de mensen kleren sta. Maar dat is mijn doel, dat ik voor de mensen er ben. Als er wat is, ze kunnen me altijd bellen. Ik zeg, het wordt 24 uur, dat gebeurt dan niet. Maar daar ben ik voor. Dank u wel. Je stelt zien dat in een eigen gemeente dat ze nachts beginnen te bellen. Dank u voor Sjoerd Keizer. Johan Talsma. Nou ja, sorry, ik weet niet wat je het weet, maar dit is dus de man. Werd de verkiezingsborden van een jonge vrouw hakjet en die haar hem boven het bed hingen. Hakjet. Nou, en ik moest de microfoon goed heen houden, want hij woer net van mij op een knibbels. Zo is het. Mijn naam is Johan Talsma. Ik ben een zoon van Auke en Thea Talsma. We komen oorspronkelijk uit Oudtjerk. Daar wonen ze ook nog steeds, maar ik ben een importdokkemer. Ik ben 31 hier. Ik heb jouw baan. Ik ben ondernemer. En dan vraag je me, vreemd eind in de buiten, waarom zit je hier? Nou, kijk, Wat voor onderneming hast? een handelsonderneming. Handel je in wat? Auto's, wasmachines, alles wat je maar krijgen wil. Van A tot Z. JTH vragen altijd slagen.
Maar in ieder geval... nu ga je me er helemaal... Ja, dan ben je er helemaal aan. Hè? Nee, Dus hoe is het vertellen waarom als het in de politiek gongst? Nou, vorig jaar heb je misschien al even mij kregen, heel groot, ik wil in het Nijswest, de herindeling van de markt. Het een prutte yieldkassen in uw eigen, maar dat wie net alleen dat het een prutte yieldkassen, wij vonden dat de inwoners te min betrokken waren bij de politiek. Nou, ik heb binnen 2 weken tijd 4.000 handtekeningen ophellen. Ja, je doet doe de politiek in. Doe maar daar nog een pitch. Hopsakee. Leeuwen? Zeg ja. Mijn naam is Leo Zietsma en ik ben hier van Daniel Reenskje. En ik kom van oorsprong uit Lusses, daar ik 20 jaar wennen. En op dit moment ben ik werkzaam in het onderwijs. Ik ben werkzaam in Kalmeloon op een Lieds kwaaltje, Muntje Ziel, het oog. Bevalt me in de hartstikke goed. En ik ben al 40 jaar in het onderwijs. Dus ik dacht ik zal ophouden, maar op dit moment is het zo'n krapte in het onderwijs. Dat zou me toch vragen, kom er alsjeblieft bij hen. Waarom zit ik in de politiek? Dat had alles met het CDA te maken en ik mijn achtergrond. Ja, ik wil nog eventjes jaren. En ben je ook dag en nacht met de administratie de wanden derpskwallen? Nee, het valt wel mij, maar het is wel... Door hem net om. Doe ik ook gewoon. En het is wel een zwaar. Maar daar mag ik serieus op in. Het onderwijs op dit moment is een grote zwaar. Ik heb mensen te krijgen en ik heb mensen voor de klas te krijgen. Dus dat houdt me echt op Griekse dwaande. En dat is ook de reden dat ik zeg van nou, ik neem net afscheid, ik neem meer verantwoordelijkheid. Verleden jaar heb ik 4 jaar kwam, dat weer wat volle, maar het zei echt al iets hoe de krapte in het onderwijs. Wel een item wat je politiek wat we aan de wand kennen. Goeie. Klaas de Jaar, wij hier in Kolm, 58 jaar. Ik ben een van Peter en Sjoerdje uit Broeksterwaarde. We hebben in de politiek in 2010 als listtrouwer, in 2014 op de Montwaarkamp van Isleest en sinds eind vorig jaar fractievoorzitter van de ChristenUnie Kalmeloon. Maar ik wil wel even weten wat jou doet. Ik werk bij een bedrijf dat doet in elektrische veiligheid, In de bliksemaalleiders? onder andere. Ben je ook getrouwd? Ga je ook ben? Ik ben dat beleven in de komende maand 24 jaar getrouwd, 3 ben. En paken? Nee, nog geen paken. Daar ben ik geen liedse band. Wat me wel opvalt is een omkazijzer van mij zit hier achter de kamer in het midden van het paard. Hartstikke mooi. Wat Aasen. Griete Schaafstaal. Partij van Arbeid. Nou, de enigste vrouw. Dit is ik wel wat. Oh, daar ben ik heel grutskop. Dat de Partij van de Arbeid de mogelijkheid had om een vrouw te positioneren in de gemeente. En ik denk dat een vrouw in het politieke spectrum ook een beetje verbinding kan creëren. Ik mag me nergens maar bemoeien, maar ik ben het er mee eens. Dank u wel. Nou, doe maar. Waar ik ben? Griete Schaafstal, dochter van Rick en Jikke. Ik ben mem, alleenig, van Trijen. En daarnaast ben ik spoedeisende hulpverpleegkundige in combinatie met een functie van transplantatiecoördinator van het Academisch Ziekenhuis in Greens. Ik denk nou bij mezelf, hoe kan het meest in de goede gaat die politiek naar beide van? Ja, ik ben grootgebracht door een hele rede mem, die ik altijd werken had, zich enorm inzet had voor de toekomst van mij en mijn broer. Daarmee heb ik van mij mogelijkheden gecreëerd en die mogelijkheden maar een gebruik van maken. Daarom zet ik mijn kind voor de mensen die wat minder kansen hier hebben. Hoe combineer ik het? Ik heb een fantastische heid die mij steunt. Ben je kangoeroe, maar mijn heid. Dus mijn heid neemt op het moment dat het nodig is, zwaar van de bijnoer. En ik ben heel zelfstandig daarvoor. Nou, ik doe die voor het net naai. Zevenchen. Pieter Braaksma. Dat is een man die in Dokkum bekend is. En ik hoop dat ik van in omkreet, want ik kom net van Dokkum. Maar ik ben Pieter Braaksma, ik ben een van Corrie en Adol. En Corrie die komt uit Amsterdam. Ik ben eigenlijk van een vluchteling, zeg ik wel eens. Van die is in een hongerwinter naar Ternade kwam. En daar had ze iets uit van. Of uit, had men van. Dat hongeren is jou nou net om te zien. Nee. Maar dat zie je echt wel maar saaiers. Die heeft wat een dik buikje en dat is nooit goed. Dus, nee. Ik sport een brood, maar net lichamelijk. Dat is jou ook net om te zien. Nee. Maar je weet nooit, de uitstraling was wat anders dan het in het echt is. Maar afijn, ik ben dus in uit de Nijers van Sais, nummer 4. En we zijn op een boerderij groot, dat men nu zei de boer met zijn broer. Nadat ik hier bij boeren arbeider was, een jaar, toen ik met een Nederlandse keuringsdienst kwam, met een NAC. En toen ben ik van mezelf begonnen.
Nee, dan ga ik nog 4 jaar op Rapte, bij de Friese Maatschappij van Landbouw werken. Als assistent de roodluid ben, dan krijg ik wat ik wil. En ik ga altijd mijn eigen bedrijf gewoon in de bloembal. Jouw tijdsbesef is wat anders als die van Stef. Achter de tafel. Alex! Van de wie schouw een beetje die kant uit. Van de Waddenpartij. Nieuwe partij. Dat is een nieuwe partij, begin dit jaar opgericht. Ik ben Alex Hazelaar, lijsttrekker van de Waddenpartij. Ik ben een zoon van Rie en Ad Hazelaar, maar die kent u niet. Want? Die wonen heel ergens anders. Ja, je denkt, joh, dat is een meisje nooit boeten kolom komen. Nee, in Deventer en Leek. Deventer kent u natuurlijk wel, maar Leek is denk ik van het Leekste meer. Ik woon 6 jaar in Holwert nu. Min of meer mee verhuisd en het bevalt me uitstekend. Dus daar is ook de liefde voor het Wad ontstaan. Die had ik al wel. Als kind ging ik liever naar het Wad dan naar de Noordzee, bijvoorbeeld. Maar die is hier alleen maar intenser geworden. En dat geldt niet alleen voor het Wad, maar dat geldt ook voor het land er vlak achter. En jouw werk of gezinssituatie of oorzins? Ik ben nu 5 jaar werkloos. Of ietsje langer. Daarvoor was ik 30 jaar hoofdredacteur bij de lokale omroep. En dat is ook mijn ervaring. Ik deed daar wat jullie nu doen. Wij besteden als lokale omroep heel veel aandacht. Als het misgaat, dan kunnen we op jou weer omvallen. Ja, de techniek beheers ik ook nog een beetje. En wij hebben altijd heel veel aandacht besteed aan de lokale politiek. Ook toen dat nog niet zo gebruikelijk was. Prima, dank u wel. Ontaarsen. Bert? Ja. Nou, die komt maar uit. Nou, Bert is een van Jelle en Durkje en die komt van de oorzin van de Broek. Is 42 jaar, is heid van Traaienbeen, went samen met Seitske. Ik ben 13, 14 jaar zelfstandig geweest. Tussen in 2009 heb ik HBO-rechten gestudeerd, en in ieder geval bij elkaar gestudeerd. Ik werk nu ongeveer 6 jaar bij de overheid. Eerst de UWV en nu de gemeente Smellingeloon. Als wat? Als reintegratiecoördinator bij de sociale zaken. Dus ik zit tussen een reintegratiebureau en een meisje die een uitkering heeft. En die proberen we in ieder geval weer in de samenleving onder werk te krijgen en mij te doen aanleiden. Nou, verder ben ik vanaf 2014 raadslid voor FNP in Kalmeloon. En met rode politiek mee. Nou ja, dat is een stukje idealisme van ik dacht van 2012 13 jaar recessie, die al wat meer. Ik denk, meesten kom op, wie maakt er met allen dat zien aan. Nou ja, van je het weten zei de politiek. En wie maakt je er wat van? Dit lijkt me een prachtige afsluiting. Ontaarsen. Nou, dan, dit is wel een hele bekende hier, hè? Ja, dat is op zich al meegenomen. Ja, toch? Ja. Iedereen kent jou hier, dan net. Nou, in Kolmerland gaat wel redelijk bekendheid. Ja. En vooral omdat jouw iemand dan militair binnen. Dus ik zou zeggen dat dit nou mijn wethouder weer. En dan zoek ik denk verkeerd, want dan denk ik, dan komt er op die ene dijdel. Ja, wellicht op woensdag dan werk ik altijd voor Defensie inderdaad. Maar dat maakt het ook zo leuk. Ik ben 6 dagen in de week wethouder in Kolmerland en nog 1 dag in de week militair. En die combinatie die maakt juist interessant. Want een gemeentehuis is geen kazerne en ambtenaren zijn geen militairen. Maar juist die mix, dat is hartstikke goed. Deze uitspraak is op zich al een debat, Burg. Maar van waar ben je en waar kom je bij? Ik ben geboren in Munnekerzijl, op een boerderij aan de Lauwers. Mijn vader was Enne, die is geboren in Lauwerzijl. En mijn moeder was Lydia en die is geboren op Goeree Overflakkee. Een ziel? Ja, een zeel, inderdaad. Ze hebben elkaar ontmoet bij een boerenuitwisseling, maar zo ging dat vroeger zo, hè. Nou, en jouw situatie, verder. Oh, ja. Wat doe je in boeren, behalve als naar die erentje? Nou ja, goed, wat dat betreft, als wethouder en als militair ben ik best druk. Maar het andere wat ik heel erg leuk vind, is dingen organiseren en sport. En voetbal, dat is echt mijn passie. En wat ik nog veel leuker vind, dat is gewoon een scheidsrechter bij het voetbal. Dat zit er toch wel wat in, hè? Ja. Nou ja, zij is het. Hartstikke bedankt. Even een opwarm applaus voor deze meisje. We nemen voor het afskiën van Sais, die zetten we nou op de kandel. En je weet er zelf waar dat binnen. Do Bloodsteen, Griete Bloodsteen en Johan Bloodsteen. We krijgen nu 3 pitjes achter een waar aan. Nou, ik wil net zo flauw wezen van vooral je eerst, dus ik ga voor de langste eerst. Begin dan maar. Uw tijd gaat nu in. Oral minuut pitje. Oh ja, dat zou wel wat wezen. Nou, het is geen Pieter, hè?
maak je er een sportieve Nou. uitdaging van. Ik doe het met 2 handen. Nou maar. Nou, ELPNF, dus kwart zijn, is dat de eerste lokale partij Noord-Friesland. Is, zoals ik al zei, ik hek je er vast een keer op in, is ontstaan terug dat de inwoners in onze beleving te 4 bij de burgers was die. Wij hebben binnen 2 weken tijd hebben 4000 handtekeningen binnenhalen en proberen de politiek alsnog toe te zoeken om toch hun beslissing te herzien. Hij is het niks meer in. Dat heeft mij altijd wat dwars zitten en ik denk van nou, waar zit moet ik bezig zijn. Dus ik wil graag de inwoners van Tjendwurg hier in deze nieuwe gemeente. Waar staat ELP voor? ELP wil graag de goede zorg. Het WMO wil graag het zien, handen bij het net meer graag in, als kind. De ELP wil graag echt duurzaam, maar echte duurzaamheid. Dus dat is net, als je nou een foot van gas hoort, dat in onze beleving, op die kind dat nog net. Wij willen graag eerst zien dat we beginnen met isoleren. Dat is een ding dat moet als eerste gebeuren, voordat je oren dingen in van. Want het begint met isoleren. Daar verlies je dan de warmte. En als dat niet goed is, dan kun je alles wat van. Maar in onze beleving ben je dan net goed bezig. Wat wij echt duurzaam vinden in de toekomst is, wij willen graag zien dat we het alvast bespreekbaar maken van een thoriumcentrale. Wij willen graag weers onafhankelijke energie. Want we zijn altijd maar boen on wien en zinnen. Ja, hartstikke leuk. Maar wij denken dat dat net de oplossing is. Verder staan we voor... Nou al? Ja, hoor het. Nou, ik hier nog alleen trok in keer. Maar... Zo'n vermoeden hier ik al. Maar deze mensen ben net van niks kwam. En die haar grif vragen aan jou. Want jou bent hier echt een nijkomer. Je bent überhaupt een nijkomer. Dus ik denk dat er wel best wel mensen in de zeel binnen die het weten willen van... Ja, maar wat is dit nou al hier? En die thorax... Thorium, ik maak je er al iets van het van. Nou, ik kan me voorstellen dat er mensen binnen die er vragen over hebben. Nou, hoe ligt het? 3,5 minuut. Daar gaat in je steen. Ja, de microfoon komt naar jou daar. Wil jou jouw naam zeggen? Oké. Teun Nicolai, thoriumcentrale. Hij jou ik al een vestigingsplak bij in Noordoost-Friesland waar je dat ding deelt zetten willen? Holverton Zee? Nee, net Holverton Zee. Wij hebben zelf een mooie plak betocht. Alleen ja, we moeten eerst zien dat we het bespreekbaar moeten kennen en dat het überhaupt dat de gemeente ermee verder wil. Hè? Want het is natuurlijk een ding wat in ontwikkeling staat. Wij hebben er een heel mooi alternatief en een mooie locatie voor. Dat is de oude munitiefabriek op het Kolmerwaard. Jou bent tevreden met het antwoord? Nee, want dat kent net, want toen moest een bergstromen kwolwetter hebben om dat te realiseren. En de regering had 2 plakken gewoon wies werd het koe. En Holbert nog de krootfabriek locatie stier erbij. Het is de Eemshaven, Borselen en ergens Sloter nog iets. Dus hier leuk, thoriumcentraal, maar het is natuurlijk totaal geen gemeentelijke politiek. Oké, nou, jou stil naar Den Haag, maar dat ga ik nou wel in de gaten. Ja, maar dat wisten we wel. Maar we willen graag bespreekbaar maken. Als wij als gemeente net bespreekbaar maken dat we het binnenhalen willen, dus hoe kunnen we het dan in Den Haag bespreekbaar maken dat het nu staat met? Oren vragen uit de zeel. Ben er een oren mensen die het wat weten willen? Van Talsma, hoe de zaken hier ompakken zeel. Of een van de collega's. Die zei, maar. Nee, dit is hem. Ik al hier wel duidelijk begreep ik wel. Geen vragen uit de zeel meer? Dan sluit ik dit zo. Dan ga ik naar mijn woordvrouw. Brand maar los. Brand maar los. Toch we. Partij van de Arbeid, uw speerpunt voor iedereen, dat is wissigheid voor iedereen. Daar staan we nog steeds voor. We zijn een sterk socialistisch reed front nog steeds. We zijn weer in opkomst, we stijgen weer in opinie. Dus we willen weer ergens droegen. Deze trend hoop ik trots te zetten in de gemeentepolitiek. Wij staan nog steeds voor de zwakkeren in onze samenleving. We vinden nog steeds dat de sterkste schouders de zwaarste lasten meedragen. Dat betekent net dat de sterkere schouders er volle minder van hoeven te worden. Maar daar kan wel een balans in zocht worden. Ongeëne, dit debat van jong, zeker van Wenen. Dat betekent dat wij onze kernen toch wel erg heel erg willen versterken. Wij je koersen daar vooral op innovatief. En op innovatief bedoel ik bijvoorbeeld terug weer gelegenheid te creëren. Ook voor ondernemers die werken op afstand mogelijk maken. Wij staan nog zeker voor het Wenen, voor
ook innovatieve ideeën, dat soort kennen. Bijvoorbeeld zat ik je in een kangoeroewenning of een tiny houses project. En daarvoor zie ik je werk naar mogelijkheden voor ouderen om bij elkaar te komen. Want zo, de eenzaamheid onder ouderen is nog steeds een groot probleem. En daar zie ik naar mogelijkheden. Daarnaast hopen wij echt dat de WMO labelt blijft qua yield. En dat zorg nog steeds ook in de toekomst daar nederig en inzet kan worden voor de mensen die het meest nodig hebben. Nou, keurig binnen de tijd, zag ik hier op een zijkant. Ja. Nou, meisje, had je hem vragen voor de Partij van de Arbeid? Tiny houses, kangoeroe-wenden. Nou, dat lijkt het me in elk geval wel een vrolijk geheel. WMO, Yield, Jermoed. Binnen mensen die het vragen ha. Je moet je hem kans wel griepen vanzelf. Of hij hem de partijprogramma's al uit de holle leert. Hier voor de collega's. Ik weet niet. De microfoon doet het wel, hè? Ik heb de microfoon zelf al. Want wooncontingent is prachtig, maar er zit een rem op van de provincie. Hoe wil je dat organiseren en binnen Lietse Dwarpen dan ik in beeld? Nou, wij willen toch met Lietse Dwarpen onder oren beschikbaar stellen van het dorpsbudget en toch de bestuurlijke overleggen en ook met het dorpsbelang naar een hoger niveau te krijgen. En daar, vanuit het dorp zelf zullen wij in de gemeente onze invloed kunnen uitoefenen naar boven toe. Dus bottom-up politiek. Dank u wel. Oors nog. Dan ging ik naar Boorman. Je hebt 2 wethouders. In elk college zit wel in. Je bent wel aardig vertegenwoordiger. 3 hebben we, hè? Je verwedderen deels. Oh, Ja. Ik weet niet verwedderen deel even hoe de holles jongen. Ja, goed vertegenwoordiger hier in deze streek. Ja, Ja, klopt. ja. Nou. Nou, Thomas. Nou, de FNP, dat is een bestuurderspartij. We staan al jaren met de voeten in de minskip. Wij als FNP gaan een aantal speerpunten waar we naar voren brengen willen. Een daarvan is het Dwarpen- en Wiekenfonds. We willen het Dwarpen en Wieken hetzelfde incentieven aan. En denk dan om bijvoorbeeld, daar werd ik al eerst zijn, een picknicktafel, maar het kan ik wijzen van een dwarpsontbijt of een dwarpsmusical of wat je bedenken willen. Maar dat vinden we een belangrijk initiatief. Verder vinden we dat de zorg bij de dwarpen, dicht bij de dwarpen blijven moet. We vinden dat de ouderijn langer in de dwarpen bijen kunnen en blijven moet. En dat willen we dan faciliteren. En we vinden het wichtig dat een wiekzuster in ieder geval in het gebiedsteam, WMO gebiedsteam komt. De natuur had een warme, hebben dus een warmte mee. En wij vinden het belangrijk dat de biodiversiteit, daar willen we wat mee doen. We weten alle jaar van hen dat de sterfte, bijensterfte en de insectensterfte, dat het trouw gaat. Wij willen als voorbeeld even van de overheid met zelf, met initiatieven komen. Dus bijvoorbeeld de bermen en echt dat faciliteren en in ieder geval aanmoedigen. Verder zien we geen gegriem in ons groen, oftewel geen opslag van nucleaire afval en CO2. En we weten net wat CO2 doet, maar in ieder geval, dat zullen wij in ieder geval als FNP net zitten. En als laatste is, of een van de laatste is, maar in ieder geval de sport- en cultuurvoorziening waar we op hoog niveau houden, op proberen te houden, zullen we wel verschonen moeten, of verschonen net, maar in ieder geval, daar zullen we in bepaalde parten voor investeren moeten. En dat willen we in ieder geval op peil houden. Perfect. Vragen uit de ziel. Je zit vast voor mensen van het dwarpsbelang. Of ben je geen mensen van het dwarpsbelang? Bent al je losse mensen? Dat is echt wel wat. Je verhoort gewoon ik net. Je bent er zitten dan mensen van het dwarpsbelang of net? Ja, moment, kom maar. Ja. Ja, voorzitter. Die biodiversiteit, dat ben ik het helemaal mee eens. Maar wat denk je van al die zonnepanelen die overal op een graden plaatst worden? Ik denk net dat dit in de hand werkt om die biodiversiteit beter te maken. Nee, daar ben ik helemaal mee eens. Daarom hebben we als FNP in ons programma te staan van dat we daar net mooi goede agrarische grondverbruiken willen, maar juist de daken. Maar de daken die zijn in principe nog net volslijn met zonnepanelen. En dat is misschien nog maar 10-15% ervan. En wij zeggen als FNP van dat willen we juist daar wel verbruiken. Dus absoluut net op agrarische grond. Ben ik het helemaal mee eens. Oors. Ik sta hier nog toch? Oh. Ja, daar is een vraag. Je stoot daarin, Stef? Ja, ik draaf wel.
Mooi, Boorman. Een vraagje over de zelfstandigheid van Friesland. Hoe staat de FNP Noord-Eerst-Friesland daarin? Zoet relevant nou voor deze gemeente. Van FNP de Noord-Eerst in ieder geval, die vindt van wij gaan nou zaken bijvoorbeeld als de participatiewet, soort dingen. Dat voeren we zelf uit, dus zelf autonoom. En dat wordt in ieder geval, dat krijgen we nu de wet bij. Maar verder, om te zeggen van het auto, want ik weet waar wij naartoe willen. Je wil naar het verhaal af van collega Postumus. Daar is die in ieder geval tot nota neutraal in. Dat is helder. Kijk, voor te even een vraag erachteraan gooien. Hoe komt het met de Friese plaknaam hier? Nou, sorry. Oh, nee, doe maar. Jij, Ja, neutraal vind ik een beetje kwart door de bocht. Want het is toch wel een behoorlijk rapport. Vier wil in dat ik presenteren. En nou Alex weer. En dat wordt toch wel op het romslaan. Ja, maar wat is nou relevant voor deze verkiezing van Noord-Eerst dan? Hoe bedoel je dat dan, Keizer? Nou, voor de FNP. De FNP die komt hier met naar boeten. Dat Friesland zelfstandig bij ons. Ja. Je had zijn een stukje autonomie, zelfstandigheid en autonomie, dat zit nog wel 12 verschillende dingen in. En de autonomie is gewoon zelf dingen, federalisme, zelf dingen probeer je naar dat te helpen en eventueel te uitvoeren. Maar verder staan we daar wel als Noord-Eerst zelf neutraal in. We zijn autonoom, en dat weet je ook wel. Dus we kunnen zeggen van ja, wat FNP Friesland probeert het. En nou ja, die wilden iets in meidje, maar wij als FNP Noord-Eerst staan er nou op het moment neutraal in. Het gaat behoorlijk vier, vind ik, bij de FNP. Want puur defensie en buitenlandse zaken wordt neer. Wie let het hier eventjes bij? Ja, prima. Ik wil even de vraag nog stellen van, hoe komt het met de Friese plaknaam? Vreek je mooi. De Friese plaknaam, die nemen we in ieder geval mee. Verwijderde delen had de Friese plaknaam, dus in ieder geval, die komen hier ook mee. En hoe stiert de Partij van de Arbeid erin? Van mij de Friese plaknaam op 1 en van mij maar de vertaling naar het Nederlands. Nee, als je naar toerisme, daar wil niet Nederlands onder. Oké. En de grote man? Ik sluit me bij Griet aan. Nou, dan hebben we dat in elk geval ook helder. Kan je trouwens nog even een orenvraag van Jim? De dwarfsbelangen, die zitten hun ik al te vragen hoe het met de blauwe papiercontainers komt. Hoe komt het ermee? Blauwe die? Krijg je een orenkleur? Geen orenkleur? Nee, oftewel blauw. En je weet ik wat het betekent, blauwe container? Als ik me goed informeerd had, in ieder geval ben ik de opbrengsten die gaan te goeden voor de goede doelen. Of in ieder geval de instelling. Ja. Dus blauwe. Ja, blauwe. Ja, nee, ik denk van, wat komt er nou? Nee, je kunt dat tweeledig inzetten. De blauwe container, daar wordt een deel door de gemeente faciliteert. De opbrengst is voor de verenigingen. Als met wet op verenigingen laat het wan, is het gewoon zo groot dat het thuis of in het Jeskevetter loon komt, of misschien langs de dik. Jongen met tegen op duurzaamheid en een veilige toekomst voor iedereen, zijn wij voor de blauwe container-introductie. Nou ja, we staan precies hetzelfde als in de kisten van twee kanten beginnen. Als het weer invoeren was, in Kolmelo had het al, verwijderde deel en dongerdeel moet ik hebben. Dan heet het natuurlijk ook een kostenpost. Moet ik bedienen en dan moeten we naar je onbestedings komen van de papierroutes. Maar aan de andere kant, als je zegt van qua duurzaamheid, is het natuurlijk hartstikke goed dat je dat van tevoren goed scheiden. Dan is het meer. Maar wij zijn wel absoluut dat het geld wel naar de vereniging te gaat. Want de vereniging die zamelt nou zelf in, die krijgt de centen ook. Dus het moet ik zo wezen dat het dan ook weer naar de vereniging te gaat. Verenigingen hier dat even noteren. Wij gaan naar de eerste stelling. Ik heb nog een vraag voor de FNP. Ja, helemaal goed. 2 vragen zelfs. De FNP die is, dat ik het goed begrepen had, zien uitbreiding onder andere van het dorpen. En meer een inbreiding. Maar krijg je net dat het binnen in het dorp op een gegeven moment volbouwd wordt en minder groener wordt. En de tweede vraag is, voor de boerenbedrijven was het eigenlijk moeilijker meidje om tweede bedrijfswente te krijgen. Hoe zit dat? Is dat voor de bedrijven net om te ontwikkelen en nadelig iets? Nou, maar even niet een vrienden. Ja, nou eerst inbreiding houdt net in dat we de groene plakken zeg maar, volbouwen willen. Alleen dan was het misschien geen oude gebouwen of gebouwen die net meer broekbaar binnen wat dan ook. Dat hebben we in ieder geval, die willen we eerst bouwen. Stel, er is aardenschaal, er is een vraag naar uitbreiding. Dan mag het nooit zo zijn dat een dorp op slot komt te zitten. De tweede vraag hoe die boeren bedrijven, dat had FNP's net geen uitbreiding of eventueel hindergoed van naar die tweede wenta voor de boerderij. Alleen dat moet wel per stuk maatwerkwijze en zien van is daadwerkelijk nodig ja of nee. Dus we zijn er net zien, alleen we zitten er heel kritisch naar. Nee, oké. Ja, dat geldt ook voor gewoon bedrijven, ja? Tweede bedrijfswente bij andere bedrijven, ja? Net alleen voor bij boerenbedrijven neem ik gewoon. Nee, nou ja, troost nee dan, want dat hebben we in ieder geval wel in het programma, omdat die vraag van de agrarische sector kwam. Oké.
Bedankt. Vaak is zoals ik maatwerk. We gaan naar de stelling. En dan doe ik even de bril op. Als het goed is, komt de stelling in beeld. Ja, de televisie gaat uit. De televisie gaat uit. Nou, waar is Alex Hazelaar? Want die hier hoort al verstaan van. Huh? Oh, ja, ik hoef hem net te hebben. Ik neem aan dat er achter de schermen wel naar zocht wordt. Ik lees de stelling even voor, nou het er net in beeld komt. Er gaan, plus een bril. Er gaan geen miljoenen naar Holvert aan Zee. Die miljoenen worden investeren in sociale en leefbaarheidsprojecten in heel Noord-Eerst-Friesland. En dat is de stelling. Nou, en dan even wat achtergrond over Holvert aan Zee. Dat is oorspronkelijk betocht door een tal inwoners van Holvert, een IMN-aglien. Jertijds lei Holvert ook aan zee en daar griep dit plan op waarom. Het is bedoeld om de economie te versterken, banen te creëren en recreatie en toerisme een nieuwe impuls te aan. Dit is natuurlijk wel een heel groot plan in een notendop, dat hou ik wel in de gaten. Provincie Friesland die had dat 10 miljoen tas zijn. Dongerenliel en Kolmeland had tas zijn om geld op te nemen in haar begrutting. Maar ja, waar moet het geld bij komen? Kolmeland is net een rieke gemeente. Ze nemen net een grote bruidschat mee, om maar net te zeggen dat ze haast failliet binnen. En ja, je moet wat prikkelen, jongens, komen je hem net los. En, maar de vraag is eigenlijk, wat had Kolm aan Holvert, Kolm en omkreten, wat had die aan Holvert aan zee? Ik jou grieten van het eerste woord. Nou, ik denk dat je het scheiden moet nou. We praten nu over wat haar Kolm en omkrieten aan Holvert aan zee. En wij lezen net aan zee. Wij zijn Kolm is Zwergen en omjouwing. Wij lezen midden in de Waarden. Ook een prachtig gebied. Dus wij hebben eigen mogelijkheden, maar wij zijn straks hier een gemeente. En daar moeten we als hele gemeente maar weer op investeren. Daar moeten we nationaal naar denken. Daar moeten we nationaal zien wat een prachtig project dat het is en waar dat doel kan worden. Ja, dat snap ik, maar ze zitten er hier over in van ja, die is al haast geen geld. En had er dan ik nog, want je wordt praten over 200 miljoen. Dus is er, ja, waar moet dat wijsgeword worden? In ieder geval net het sociaal domein. Maar daar werd dan wel bij. Daar moet je nationaal naar zien. En je moet ook zien dat er andere financieringsbronnen daar nog van nodig zijn. Je kan met ondernemers naar zien. Ik denk dat je de volle breedte moet loeken, net alleen nog bij de gemeentepolitiek deel moet lezen. Je stiert nog een vaststander, dat wil zeggen, dat zit in het verkiezingsprogramma. Dan ga je die heel goed lezen. Wij als FNP vinden het belangrijk om een van de sectoren die ik in de andere deel stier van het toerisme en recreatie, om dat in ieder geval een swingelt in aan. En waarom willen we dat graag? Je moet zo misschien 1,2 miljard wat in Friesland besteedt aan recreatie en toerisme. Nou, laten we daar 10-15% van pakken. Dan stonden we al een heel mooi bobbeslagje mee te kennen. Alleen dan moeten we wel investeren. Een van deze investeringen, zijn 200 miljoen, maar er zitten wij op 50-60 miljoen. Hoe we daar net al in te dragen, maar we moeten wel cofinancieren. En als je cofinanciert, dan kan Brussel betaalt er mij, Den Haag betaalt er mij en Weterschap et cetera. Want dat is een stukje sociaal-economisch, maar ook ecologisch en technisch verhaal, hoe de vaak wil. Plus, we loeken hier natuurlijk ook een stukje werkgelegenheid en ook een stukje het toerisme hier ook gewoon. Want meestal wil dan in uw omjouwing en lees dan Lauwers maar Fries geworden en de Waadzee. Dat zijn de drie merken die we hebben. Daar kunnen we dan in ieder geval met trof faciliteren. Want je moet er wel wat hebben, wat meestal bij waarom komen kan. En daarom is het belangrijk. Je verwacht je een soort mooi van culturele hoofdstad-effect? Nee, want wij willen graag in Doorsum en ecologische toerisme willen we investeren. Maar het was deze mensen komen bij waarom en goede gevulde beurs. Dat hoop je, joh. Nou ja, daar gaan we vanuit. Ik bedoel, als je net ambiëren, dan is het heel makkelijk. Daarom ben ik een politiek in dingen. Als je net ambiëren en net iets uitspreken en probeer je om dat in ieder geval te realiseren, ja, dan kan het nooit wat worden. Maar had ik jou hier, dan moet het geld benam van boeten komen. Nou ja, de grootste gedeelte wel. Alleen wat ik krijg, zei de gemeente met cofinancieren. Nou, dat zal Roewij 4 miljoen wezen. Dan hadden de regio van Kalmeloon en Dongerdeel hadden het in ieder geval unaniem, ben die daar in ieder geval in meegingen. En wij zullen dus de bol hier en daar ziekje maken, dat klopt. Nou, deze man is tien. Dat is net helemaal weer. Oh, dat dacht ik.
Hey, wij vinden het een hartstikke een mooi, prachtig initiatief. Alleen wij hebben de kanttekeningen nog wel eens bij hoe is het financieel haalbaar. Wij denken van het moet eerst goed, de voor- en het chin op papier komen. En we willen graag weten, het terugverdienmodel. Waar maken we dan een chin? Hoe krijgen we de centen weer om? En wij denken van 1 januari hebben we hier een eigen gemeente. Alles wordt hervormd en dan komen de lieken uit de kast. En wat voor Lieken? Er komen altijd lieken uit de kast. Ga ik voorbeelden? Ja, had ik dat hier, dan had ik het nou zijn, maar dat weet je net. Hè? Wij binnen een eigen partij, we moeten eerst 1 januari zien wat voor... Omdat we dat zeker weten, het gebeurt altijd, overal. Er zijn al die dingen waar we extra geld achterom met een fiets brengen, dat kost weer wat, en dit en dat. Er komt altijd wat achter wij. Wij denken gewoon, we moeten eerst zien, wat is er financieel haalbaar? Kunnen we doen? En zoals we ook al zijn, er moet toch meer geld eerst van boeten komen, voordat je als gemeente zeggen kunnen, wij pompen al het geld in Holwert aan Zee. Maar jouw collega Constra, die zei correct van ja, je moet zelf ik wat dwarren, want anders dan wordt er echt net investeerd van boeten. Nou, dat verwoord je goed? Ja, kom bij je. Ja, maar dat zou beginnen over diezelfde investeringen. We jou zelf van dit vind ik zelf een goed idee. En dat is ook een idee wat van onderop komt. Hè. Dus het is net alleen van een ambtenaartekening, maar dat is ook, nou ja, meestal niet in ieder geval, hè, mijn beleving, maar ik een visie ha, we het faciliteert en we het onjagen. Dan moet je echt zeggen van, dan kan we zelf maar investeren. Dan wil Den Haag en Brussel ook maar investeren. Maar die zien dat als een serieus investeringsmodel. Jij gaat een vraagsteller. Oh, daar has de microfoon er. Dus dan? Ja, dan Ja, wil ik eerst in. ik vind het een beetje jammer dat er zo negatief sprutsen wordt van hoe er likken in de kast. Maar ik zal meneer ook op kantoor komen sowieso even in de kast zien. Maar volgens mij leidt er niks. Maar even waarom de half dossier. Een prachtig mooi project wat van onderna komt. Hè. Dat is heel wichtig. Hè. Van onderna. Meest nu de dorpen dit betocht. Ze had al heel veel gebracht. En dan zei ze, en wij, hoe moet dat gefinancierd worden? Nou, daar ben dus financiers voor. Alleen wat Bert Koonstrijk zei, natuurlijk zullen gemeenten ook cofinanciering te passen. Dat zal tussen 4 en 4 miljoen wijzen. Ik wil het even vergelijken met Ezelstad, wat we nog ongeveer 12 weer hadden lezen. Daar werken nou, natuurlijk kwater en voltijdige baan 120 mensen. En dat levert al hier meer dan 2 ton onze toeristenbelasting op. Dus ik denk dat dat wel vertuiten dingen had. Dus dat wil ik jou even maaien. Nou, daar wil je vast wel even op reageren. Ja, heel dit aan de... Pieter zei dat het goed komt en hij kan het 1 januari zien dat het financieel goed in kaart gebracht is, dan zal hij op Peter de eerste wijze die nee zei. Nou, dat ziet er goed uit. De wethouder. Ja, nou, daar wil ik toch wel een opmerking over maken. En niet alleen naar de ELP, maar ook een beetje naar u, mevrouw Wagenaar. Want in uw inleiding ging het ook een beetje over de financiële posities van Kolmerland en Verwerderdeel. Dat is vaak een beetje beeldvorming. Maar als we nog gewoon eens kijken naar de begroting van de nieuwe gemeente. We hebben voor 2019 €1 miljoen vrije inzetbare ruimte. Nou, dat is een heel mooi perspectief voor die nieuwe gemeente. Dus we staan er eigenlijk helemaal niet zo beroerd voor. En inderdaad over Holwert aan Zee. Kijk, we spreken heel erg over geld. Hè. Kijk, het meeste geld moet van het Rijk komen. Het gaat over 150 miljoen. Dat zit echt niet in Noord-Oost-Friesland. Maar het is niet alleen geld. Een gemeente kan ook denkkracht leveren, ambtelijke uren. En als je die op geld zet, dat is ook cofinanciering. Dus het hoeft niet alleen stuk te lopen op die miljoenen van een gemeente. Want dat wordt best een lastig verhaal. Maar denkkracht en ambtelijke inzet is ook cofinanciering. Ja, doe maar. Ja. Maar die ambtenaren die zijn er al. Nevens u zijn die ambtenaren er al. Ja, wat was er met Sis? Nou, die zijn al bezig met de voortrajecten om te zien hoe het mag. Kun je inbreng wijzen? Ja. Ja. Nou, ik moet ook mooi, voorzitter, even een reactie. Ik heb mooi het vergelijk met sociale orde. Maar de regio-deal, die we voor de hele regio in China, dat gaat om opwaardering van 400 miljoen. Daar hebben we heel aanbreed oppakt. En dat wordt trouwens gestikt mooi half dossier. Alleen dat is een aparte regio-deal. Ja. Ik wil al eventjes melden dat de stelling is, die ga ik net betocht, de stelling is maken toch de alle dwarsbelangen dwarpenfederaties mijnbaar, omdat deze zwaar libbet in de dwarpen en bij de inwoners. Die zitten er in dat dit net goed komt en die jouwen dus ik gewoon van ja, we binnen al wat armlastig. Hoe komt dit aan? Ze maken hun gewoon zwaar en dat is de basis van deze stelling. Maar dan is het ook goed dat we de feiten helder hebben. Juist om Holwert aan Zee te realiseren is het in 2 fases geknipt. En de eerste fase kost 60 miljoen.
Dat 200 miljoen verhaal is gewoon van tafel. Door bedenkers en de makers van Albert aan Zee. Dus moeten we wel dat realiseren. 10 miljoen van de provincie is er. Ik hoor 4, 5 miljoen van de gemeente. Lijkt me heel goed. De rest moeten ze er zelf ook nog bij zoeken. De Waddenfonds wellicht of een andere mogelijkheid. Maar het gaat dus om een totaalbedrag in de eerste fase van 60 miljoen. Maar dan ben we het nationaal wel eens, denk ik, al in een partijen. Mits het goed financieel onderbouwd is, daar zal niemand nee zeggen, denk ik. Ja, nou vooral natuurlijk iets met, nog even samen. Het is gewoon een orde yieldstrop. Je moet net denken dat alle yield van de gemeente komen, maar dat kan gewoon net. Dat is net een orde. Dat betekent dat de gemeente het mag van de komen, het mag van boeten komen. En zelden had ik zo'n project zien dat zo breed broegen wordt. Terug de gemeente, terug de provincie, terug mensen in het boeteland en zelfs ook terug Buma in Den Haag, zeggen we vorige week, die omarmde. Ja, Buma had West, Arno Brok had West, de Kening had West, daar ontbreekt het net aan. Maar hoe denkt de zaal erover? Hoe zit er hem erin? Ga je hem er wat voor zien? Ja. Het verhaal doet me een beetje denken aan een 20 jaar terug, dat we een heel groot project aan werkgelegenheid zouden krijgen in het Lauwersmeergebied. En als je ziet wat er van terechtgekomen is, dan is het schrijend. Okay. En ik zat toen zelf in de politiek, ik heb er zelf mee over beslist. Maar ik vind het nog schrijend wat er in totaal van terechtgekomen is. In hele grote verhalen. En ik ben er niet op tegen, hoor, daar gaat het niet om. Maar wat komt er van terecht in het geheel? Dat is juist de vraag. En wat doet de politiek ermee? Ik jou het even bij Romeo. Ja, nou in ieder geval, tieren ben tieren. We zijn nu 20 jaar verder. Wij vinden in ieder geval als FNP van, dat we daar wel mee trots hebben moeten. En mee investeren moeten. En beschikbaar voor de beeldvorming. Wat er bijvoorbeeld ook een cofinanciering in ieder geval realiseerd is het Kalm Watersportdorp. Nou, je bent er nou van, dat leidt er al je netjes in. Dat is ook al goed opleveren. En dat is ook voor deze regio weer dat er komt. Dus we moeten gewoon er ook al de kans aan om zeg maar, ja, voor alle hoeken en west geweest, in ieder geval kwam te versterken. Dus daar moeten we toch wel mee investeren. Maar dat is juist. Maar waarom is die waterschapdorp in Kolm hier gekomen? Omdat Munnekezijl of die omstreken in de Noordoosthoek heeft gezegd dat Defensie daar zou komen. En alle grond is daarheen verplaatst. En het was toen nog heel spannend in de raad, weet ik nog wel. Maar daar is het wel gekomen. En dat is dan, maar wat blijft er over van de ontwikkeling straks? Munnekezijl aan het ene eind en Hallam aan de andere eind. Ja. Nee, en daar heb ik mijn grootste zorgen over. Dat is uw staak nog als de huidige volksvertegenwoordigers. We hebben hier werkbezitter West in Hallam. Daar had die zwaar rek van met van oost naar west. Wie moet er van zwaar als volksvertegenwoordigers dat we tegen bij de meesten stenen en vice versa, maar we kwamen er vinden. Daar ben ik het helemaal mee eens. Maar wil je ook zeggen van nou ja, de geschiedenis van Muntjeshiel in ieder geval. Maar dat is echt zo van de gemeente Kalmelo had toen wel dat plan anno, of in ieder geval Wettersparkdorp, naar anno tabracht. En ik de omliggende gemeenten hadden wel mee in geïnvesteerd. En ik mijn cofinanciering. Dus dan kun je wel mijn er iets realiseren. Ik herinner even naar... Ik herinner even naar de wethouder daar. Zo, jou ben je wethouder, jou hebt financiën in de portefeuille. En ik snap nog wel, ik ga jou wat zeer dienen. Mooi mijn verhaal. Maar het weer wel een beetje wat omzetten. Want het is toch zo dat deze drie gemeenten, van Verwet en Kalmelo, dat die toch wel, ze staan gewoon wat krap zitten en het moeilijk gaat. En toch echt net een dikke bruidschat meenemen. Dat is toch wel zo? Of verzorg ik me daar nou zo op? Kijk, ik ga je niet komen vertellen van, dat Kolmeland een rijke gemeente is. Nee, we moeten ook realistisch zijn. We zijn geen rijke gemeente, maar we stonden er ook niet slecht voor. We hebben nooit onder toezicht van de provincie gestaan. Als je kijkt naar onderhoud kapitaalgoederen, simpel gezegd onderhoud van de wegen, onderhoud van die dorpen. Nou, dat ligt er allemaal prima bij. Als je kijkt naar onderwijs, huisvesting, daar zijn we in Kolm ook enorm aan het investeren. Dus dat valt allemaal wel wat mee. Maar natuurlijk is het ook zo van... We brengen geld over naar de nieuwe gemeente. Dongerdeel, dat is de grootste gemeente. Daar staat het meeste geld. Meer dan verweerdeel Kolmeland. Daar ben ik eerlijk in. Maar als je ook bijvoorbeeld kijkt naar de afgelopen paar jaar... wat er aan per cardio-opbrengsten Kolmeland nog wat inbrengt... nou, dan doen we het best goed. Dus dat valt er eigenlijk best wel mee. Want ik begrijp wat u zegt, hoor. Dat is ook al jaren de beeldvorming. Hè. We zijn ooit eens een keer de armste gemeente van Nederland geweest. Dat ging niet over het geld, maar het ging over de gemiddelde inkomens. En dat stempel zijn we nooit echt kwijtgeraakt. Dus vandaar dat ik een klein beetje aansloeg. Nou, dat snap ik. Ik hoop dat het bij dit een beetje rugzet is. Ja, zeker. Mooi. Deze ronde is voorbij, meisken. We gaan een wissel. En er komen oorkandidaten. We wisselen je even. En dan komen we zo weer bij hem weer om. En dank u wel, deze drie kandidaten.
Sjen. Ik moet even een slot. Ben je er klaar voor? Ja? Ja? Ik zal even sfeer erop gaan. Het is tijd voor de... Ik zou de stelling erin gooien. Het is tijd voor de pitches. Ik ben krek wat het betekent. Ik jou... nee, doe hartstikke krek want het West. Ik jou Pieter Braaks met wat voor zijn pitch. Oorlminuut en goed jaren en dan ben aan hem de vragen. Ja, oké. Pieter Braaksma. Ik ga in de tijd kozen voor een algemene partij. Die is 28 jaar in oprichten. Krijgt naar de fusie, 34 jaar in. Wie ik een van de felste tegenstanders van de fusie. En het was nieuwsgierig om te weten dat wij als oppositie, Seizelin, onderdrogen hebben, wordt het tijd om te fuseren. Dat is wel een beetje apart. Er is al wat bad in jou holen. Er is heel wat bad, maar er is wel echt diep hoe nooit had. Maar ik zal even vertellen waar wij voor staan. Wij zijn in de tijd opgericht omdat wij menen dat wij net jet waren door de ster daarom. Dat had ik wel vertuten die dacht ik. We gaan altijd met 2 à 3 mensen in de riet zitten en vanaf de laatste 3 jaar ik nog in het college. Wij staan voor dat zorg maar tegen wezen, maar betaalbaar wezen voor het geld maar net lijden wezen. Wij gaan voor bedrijvigheid. Werkgelegenheid is voor ons een heel groot item. En vooral het leer werkbedrijf vinden wij heel bijzonder in dit maand. Er werken zo wat zo'n 100 mensen. Duurzaamheid. Wij zijn voor alle vormen van duurzaamheid. Alleen het maar net ten koste gaan al je van loonbegroen. En als het alles een keer dat gaat, dan moet de opbrengst in alle tijden naar het dorp, maar naar de mensen te gaan. En het moet net naar Nuon of naar grote maatschappij. Daar ben wij poer op zien. Nou, volgens mij, dan kijk ik nog wel even, maar volgens mij had ik het meeste te pakken. Probeer het nog binnen de tijd te blijven. Dat is geweldig. Ja, geweldig. In een rie en in het college, ik zat wel. Ben mensen gek. Ik sta bekend van kwaad. Oké. Het wordt dus aan de ziel en aan de collega's. Ben er mensen die hier een vraag hebben? Kon je hem in dit tempo wat bijhouden wat de man er al hierin gooide? Oh, misschien als vrouw met de microfoon ben ik heel nieuwsgierig. Wat maakt het dat je het geen fusie wie en no voor? Even zien, 34 geleden, hè? Dan weet ik het poort op zien. Want echt de West-Dongere deel, en wij woonden beslist net bij die stad daarom. Want daar ga je alle deel heen. Nou trouw de jaren. Ik ga altijd oordeel inzetten in dwarsbelang, in feestcommissies. En dan we ontdekken dat we eigenlijk helemaal geen les van de stad daarom hebben. En zij volgens mij net van ons. Toen kwam binnen Rieën. En als je gewoon dingen gebeuren. Wij willen onze inwoners graag goed betjennen. En als je gewoon dat er op functies soms maar in je ambtenaar zit of op mail. Als die beste man, vrouw ziek is, of er is wat oors, dan wil je hem net betjennen. En zo zijn er nog wel meer dingen. Als de Lietse gemeente, als je dan naar de deputaire te gaan, krijg je niks voor elkaar. Dan moet wel wat je in de oordelkoers zitten. Dus vandaar gaan wij doen zijn, het betekent dat we opschalen. Elk schaalt op, het bedrijfsleven schaalt op. Dus wij gaan meer als gemeente direct doen te maken. En volgens mij wordt elk je beter van. Antwoord net zin? Er is nog een vraag. Ik ben door de Bosgraaf uit Kolm en ik heb een vraag voor Pieter Braaksma. Hoe hoog wordt ons dat heb ik dan even nog zien. Maar daar krijgen we dan geen probleem met de bouwlaan, daaromheen wordt verzading van groenwater. Daar, ja, mag ik er? Ja, ik vrees hem, taast hem. Daar wordt onderzoek niet in. Daar is al heel vooruitlutsen, daar rent een onderzoek. Hier op het Kalmerwater en daar een onderzoek naar. Maar ik ben het helemaal met jou eens. Het is net zo, we hebben ontiegelijk bij die in Hamshouden waterboeten door te houden. Om nou braak water binnen te helpen. En dat het bijvoorbeeld boeten die 35 hectare die vooruitlutsen wordt in de bedoeling. Dat het natuurlijk uitzet naar honderden hectare. Maar daar zitten we echt net op te wachten. Ben ik helemaal met jou eens. Ja. Orenvragen nu te zeel. Achter. Ja. Ja, daar achterom in. De microfoon komt naar jou toe.
Nou, dan vraag ik het even over de waarde van de Wil je lied. jouw naam even zitten? Ik ben Sjoerd de Hoop. En wij door hamburgerij en wij ben ik bezig met liedskalige recreatie. En we waren vakantiehuisje bij de Pleets. En mijn vraag is even de waarde van de liedskalige projecten in de gemeenten. En in dat deel wie een plan om 150 recreatiewenten te zetten als compensatie van de centrale as bij Driessen. Dat is net er ook in. Ik denk dat dat een goede zaak is. Bij Bedaard wonen ze 59 huizen deel zetten. Nou, dat worden gelukkig minder. En nou, Ezonstad is wel een vrij groot project, maar het is wel zo dat voor de investeerders de rendementen heel leeg binnen. En mijn vraag is van, moeten we nog wel investeren willen in hele grootschalige projecten? Ik denk dat het project Holland on Zee op zichzelf als idee heel komstrijke is, maar als je begint met 3000 bedden als capaciteit, dan zeg ik, ja, maar 3000 bedden, dat zijn dus zo'n 100 huisjes van 4 personen. Jouw is zelf al het antwoord. Ja, nee, maar de vraag is, klopt het? Als je de stikken goed lezen, de hoop, dan kun je ook zien dat men verwacht dat het effect is dat er in omringende plakken, want in Holwert, daar komen al die duizenden net, maar men hoopt en verwacht dat het invloed heeft op de hele regio, dat meer bed en breakfast en dat soort dingen ontstaan. Alleen in Holwert komt één hotel in de bedoeling. Dat is opname en misschien 12 huisjes meer, net 12 wacht je. Ja, maar het effect van Ezonstad had ook een bepaald effect. Alleen dat is net zo groot dan wat er van verwachte wie. En dat ik denk van, laten we nou in een gestage groei zien dat we die recreatie en toerisme wel ontwikkelen, maar in een gestage groei. En laten we net al te grote stappen nemen. Nou, de beurs is leidend en ik Ezonstad, als je daar even een dat het tol weer lin iepen worden is, dat daar redelijk al de crisis in voelt, dan maar we blij zijn dat het nou Wester draait, zat nou draait en nou de crisis over is, draait het aardig beter. En dat kun je zien naar de ontwikkeling daar. En nou aanstaan naar het Zuid-Ier-project, daar heb ik nog de dik uitgooit naar het Lauwersmarkt, dan zie ik daar grote kansen. En ik denk dat we een beetje lef tonen moeten, of wij ons werkelijk niet hier in stand houden zullen, want het is nog alleen maar in stand houden wat we dat nou doen. En dan ben ik blij dat aan die jonge lui, want we klagen er al over dat ze voortgaan. Maar als dat jou betekent, dan blijft je net in de jeugd door. De vraag voor je even van, wat is de waarde van het opschalen van liedskalige initiatieven? Nee, dat is de vraag. Ik had net over opschalen. Wij juichen de liedse recreatie toe. Alleen dat je maar net bang bent om hier en daar een groot project te zetten. Tijd is voorbij. De tijd is om. Wij gaan naar jouw Borman ter rechterzijde. Klaas de Jager. Nou, de ChristenUnie is een partij. In ons verkiezingsprogramma hebben we net één belofte dienen. De belofte die we wel doen is dat we, dat heb ik al in de tijd, hebben we het met de campagne die we voert hadden, dat het vertrouwen in de politiek en ook in de regionale politiek, dat zal echt weer hersteld worden moeten. Als je eer goed te luisteren lezen en de mensen vragen van wat vind je nou van de politiek, nou, wie had te vaak gehad van wie maakt er niks van hadden, we toch net luisteren. Wie had zei van dat maar toch hoors. We willen vanaf 2 januari waasdemedisch de gemeente in. Dus net naar de bedroomde maar ook naar de burgers. En met name in de boetengebieden daar jouw focus op richten van wat leeft er nou eigenlijk en wat willen die mensen. Dat zie je. Ten tweede, bij u stelt iedereen mij, ongeacht aankomst, kleur en wat je maar nemen kan. Maar mij tellen betekent ook mij dwang. Het kan nou net zo zijn dat we een gemeenteraad hebben van Jon van de mensen en een college en een stel ambtenaren die het werk voor ons doen. Maar dat echt de burgers zelf de schouders eronder zetten moeten. We gaan een periode in van ik had het ook vaker zijn, het is een periode van 3 jaar. Want in 2022 ben er weer landelijke gemeenteraadsverkiezingen. Dus we kennen over van alles en nog wat kissen bessen. Maar ik denk dat het veel belangrijker is dat we zo de schouders eronder zetten en bouwen een regio die we waar dus jeugd aan die naar huis komt en een generatie die naar huis komt. Dat ze zeggen kennen van hey, het een goed besluit geweest om mijn land te gaan. Een goede regio werd echt de jeugd straks bij Takkom staat. Dankjewel. Oké. Ben je vragen? Hoor. Ik vraag je. Nou, dat kan. Wat mij opvalt, dat je zegt iedereen is welkom. Ik ken van maar je net een partij waar net iedereen welkom is. Zonder ongeacht geslaagd of aankomst. Ik ben nieuwsgierig, had je hier wel partij meer? Nee, dat klopt het. Maar dat krijgt ze mij green en energie en van fossiel, dat willen we al jaar. We willen al jaar goed onderwijs, al jaar
goede werkgelegenheid, goede bereikbaarheid. Of het nou de gewoon asfalt is of digitaal, dat maakt daar niks uit. Dat willen we al hier. Gewoon op gemeentebelang bestemmen kunnen, begrijp ik. Nou, ik had de stemwijzer ingevuld en ik kwam met 97% op mijn eigen partij uit. En dat waren wie volgens mij het CDA. Oh, het weer een grapje. Nou, dat is de vraag, maar wel mijn kwijnslag natuurlijk. Ja. Ben er mensen die het, in de ziel die het vragen hebben? Of collega's die het hierop reageren willen? Nee? Dan ga ik deze kant op. Al heel naar links. Ja. Met Jelle Boeren, maar stiet vast in pitch. Klopt, dank u wel. Wij hebben een realistisch verkiezingsprogramma. Eigenlijk regel 1 in ons verkiezingsprogramma is geen gouden bergen beloven. Iets anders, hè? We hebben straks een grote gemeente, wat mag je daar verwachten? Een goede dienstverlening aan onze inwoners. Dus snel reageren op vragen en verzoeken van onze inwoners. Als er initiatieven zijn die wellicht niet kunnen, dan meedenken hoe je het op een andere manier die initiatieven wel mogelijk kan maken. We vinden echt dat Noord-Friesland een gemeente moet zijn, hè, waar je goed kan wonen, werken, recreëren en ondernemen. Hoe kan dat? Geef onze inwoners, geef ze de ruimte om te ondernemen. Nou, en dan denk ik van, goh, probeer dat eens met minder regels en eenvoudige procedures. Maar ook juist gebruik maken van de kennis, kunde en motivatie van onze inwoners om zelf zaken op te pakken, zelf zaken te organiseren. Noord-Friesland is straks een gemeente met 52 kernen. Dus wij pleiten echt voor een goed dorpenbeleid en een goed voorzieningenbeleid. Niet een beleid dat opgelegd wordt door de gemeente, maar juist samen met de dorpen, samen met de dorpsbelangen ontwikkelen. Dat vind ik heel erg belangrijk, om dat samen te doen. Dan heb je draagvlak en dan krijg je ook plannen die passen bij de dorpen. Tot slot heb ik nog 1 prioriteit voor 2019. Dat staat niet expliciet in ons verkiezingsprogramma, maar dat is echt de alternatieve onkruidbestrijding. Ik zie dat het straatbeeld in al onze dorpen enorm verslechtert. We mogen geen bestrijdingsmiddelen meer gebruiken, maar alternatieve methoden. Daar moeten we echt mee aan de slag, want de stad Dokkum en de 52 kernen, dat zijn toch echt de visitekaartjes van de nieuwe gemeente. Ik ben er super stil van. Ik zit nou te denken van, zal hij nou zelf met zijn staalborstel de hele gemeente trouw? Of worden er mensen oproepen, hoe zou je dat van je? Nou, we zien nu, hè, als je ziet van, en daar is ook een oproep straks aan een nieuwe gemeenteraad, denk ik, dat we met z'n allen moeten gaan kijken van, goh, wellicht zullen we echt meer financiële middelen in moeten zetten. Want je ziet, hè, zo goed als het was met de Roundup, met bestrijdingsmiddelen, zo goed wordt het nooit meer. Zo eerlijk moeten we ook zijn. Maar zoals het er nu voor gaat, zo gaat het niet goed. Je ziet er gewoon, het straatbeeld verslechtert enorm, wordt ook onveilig. En nogmaals, dat is geen visitekaartje voor onze dorpen. Dus daar moeten we echt iets mee. Oké. De zeel. Ja. Ik ben Boukje Vlieg, voorzitter van Plaatselijk Belang Buren. Ik ben benieuwd hoe jullie staan tegenover nieuwbouw in kleine dorpen. Buren die zit al meer dan 20 jaar op slot. Ieder jaar horen we weer van de jeugd van waarom moet geen huizen bouwen in Buren. Nou, de provincie die gooit alles op slot. Wat doet de nieuwe gemeente eraan? Wat is jullie standpunt erin? Hoe staan jullie tegenover wonen in kleine dorpen? De provincie is inderdaad een goede die u noemt. De provincie zegt nu ook, en dat zeggen we ook, bouwen naar behoefte. Aan de ene kant vind ik van dat inbreiding ook een hele goede is. Dus zijn er lege plekken in de dorpen, daar moet je die opvullen. Wat ook al genoemd werd, oude panden afbreken, iets moois voor terugzetten. Want dan voeg je ook kwaliteit toe aan het dorp. Hè. Dan voorkom je ook verkrotting. Maar inderdaad, als er in een dorp voldoende vraag is, dan zul je als gemeente dat moeten faciliteren. En dan zul je ook moeten zeggen van, goh, waar zijn uitbreidingsmogelijkheden in een dorp? Maar dan is het wel belangrijk, hè? En dat mis ik wel eens. Want op dorpsbelangvergaderingen, we horen heel vaak, goh, mensen willen wonen in het dorp, maar er zijn geen huizen. Maar kom dan ook als dorp met een verzoeking richting de gemeente. Want als er een vraag is, en als je die vraag kunt bundelen, dan maak je ook het initiatief kansrijk. Als er nou 10 of 15 mensen zijn die zeggen van, goh, ik ben echt serieus geïnteresseerd in een bouwkavel in Buren, ja, dan moet de gemeente ook iets. Maar dan moeten die verzoeken er wel liggen. En dan vind ik ook dat het moet, want als je woning bouwt, jouw jonge mensen in het dorp, en dan bevorder je de leefbaarheid. Nou, dat ligt hem in duidelijk antwoord. Nee, duidelijk. De andere heren wil ik ook graag even een reactie van horen. Oké, is prima, doen we.
Nou, ik heb me helemaal onderschreven wat Alex zei. Wij zijn sowieso, stond ik in ons programma, dat wij verhuizenbouw zijn op het dorpen. Alleen nog maar wel duidelijk vragen werden, want wij hebben momenteel tenminste praat in hoe dongerdeel de plakken om te bouwen, waar geen behoefte aan is. Waar ik om denken maar is dat er wel en waar wel dan bouwen. Hè? Ik moet er maar wel in waar die het financieren wil. En ik denk dat een dikste Draaisma, maar die kliklaak weinig neem ik het maar. Me keert niks om, maar die kun je in dag weer verplaatsen. En ik denk dat dat een mooie oplossing is voor het dorpen. Waar men twijfelt van, kan hier een wenning 30 jaar staan. Dus dat hoop ik dat de Wenningbouwstichting dat wel oppakt, dat die onder andere echt op deze dorpen bouwen blijft. Dat zou een mooie hele nieuwsgierige oplossing wezen. Hoe denkt de ChristenUnie hierover? We sluiten dus bij de volgende sluiting aan. Het is van dat er invrijheid werken met dat kennen en dat de vraag er is, met die beantwoorden worden. Ik ren even naar Grieteta, maar het tiny houses en de kangaroe-wenten. Ja, dat biedt natuurlijk ook mogelijkheden in de sociale context van zorg voor elkaar. Maar hoe het ik denk dat het een oplossing is wezen voor de krimp. Hè? Dat we ons profileren, een mooie omjouwing is om in te wenen en dat we daar faciliteren, dat werkt jeugd. Dus ik vind echt dat er huizen bouwd worden die echt toegankelijk binnen voor de jeugd. Want de jeugd dat je wil de toekomst, wil graag je jong gezinnen in hebben. Boerum kan op tij rekenen. Ja, ik hier even een uitstapje maken vanwege de tiny houses. Ja. Maar dit stapje wel even waarom nemen we naar mij te. Maar wat bedoel je met boeren? Boeren. Oh, boeren. Nee, oké, dan. Ik denk, ja, boeren ken ik op mijn Oké, ik geef waarom naar de zeel. Ben hier ik nog vragen? Ja. De microfoon komt er aan. Mijn naam is Rino Zietma. Ik hier een vraag eigenlijk aan alle treien. En misschien hoor ik wel. Maar ik zie op het borden van de verkiezingen zo'n protocol samen en samenwerking. Ik die hebben nou ook alle treien haast zezen. Kan je dat eigenlijk wat concreter maken, jongen? Het klinkt alweer prachtig. Dan griep ik nou even in, want straks als de stellingen voorbij binnen, straks is er een rondte van losse vragen die net heel specifiek op een onderwerp zitten. Ja, ik snap jou, hoor hem even beet, straks komt er voorbij. Ik zeg daar nog een hoorn, klopt het tot? Ja. De heer Boerma had het over onkruid oprijden en hij had gelijk een dup, dat is voorbij in Diepenbier. Maar ik lees een... Jou wordt toch net zeggen dat jou nou, dat nog stiekem nog al broeken? Ja, ja, dit wordt uitstuurd, hè? Als het nederig is, broek ik het. Maar ik kom even wat over zo op het onkruid. En het boeren me door. Ik lees de weekensjouw in de Ljouwte krant dat de kalmelaan weer op een vinger steken over het hekkelin, onbesteden. En dan heb ik de indruk dat die mensen die het rekening heel goed rekening kennen, maar totaal geen verstand van hekkelin hebben. En ik hoop dat de gemeente het nou doet, dat ze dat in stand houden. Die moet je even hoe uitdenken, hè? De hekkelspecialist. Nou, doe maar. Nou, dat is inderdaad wel een interessante opmerking van meneer Steensma. Maar dat is, met die aanbesteding is iets fout gegaan. Dat gaan we ook rechtzetten. En we kunnen ook gaan leren van hoe ze het in Dongerdeel verwetteren gaan doen. Maar de Kolmelandse methode, die blijft wel overeind. Ik heb er laatst ook een interessante mail van u mogen ontvangen. En daar gaan we mee aan de slag. En die Roundup, hoe komt dat? Dat mogen we niet meer gebruiken. Ik wil er wel even op ingaan. CEO zei, we houden het in stand. Maar aan iedere 25 alleen weer het mensen griezen, het hekkelen in het boetegebied. De gemeente moest heel vet en de boeren moesten heel vet. En de gemeente besteedde het aan leem eruit. En die zei, ik wil graag leeg in onbesteden. Maar dan doe ik het naar 15 november. En 1 november moest de sletten eruit werden. En als er dan sletten winnen die het net van de dik hekkelen, die boer zei, je komt maar net met het trekker in het land. En ik ga een jaren scout, ik wist dat er heen lag. En nu laat er kreeg zijn. Ja. Het is een heel college, dit college Hekkelien. Nou, dit komt goed. Nou ja, zeker. En dat is natuurlijk ook mooi dat je moet, we hadden het over samenwerken. Maar goed, als er inderdaad initiatieven komen vanuit inwoners, daar kun je als gemeente natuurlijk ook van leren. Je hoeft het niet allemaal zelf te verzinnen. Wij zijn touw aan de stelling. Ik stel het papier, ik wist ik al wat het betekent, maar ik zal me nou even bijpakken.
Deze stelling gaat over de skiering, de N358. En hier zie ik nog weer even bij. Deze stelling is betocht door de Dorpenfederatie en die had deze stelling opvondelen bij bezorgde achterban. De opwaardering van de skiering, de N358, levert de regio Kolm alleen nog maar meer obstakels. Rotondes, langzaam verkeer op en het belemmert de doorstroming. Nou, Dokkum is van alle kanten goed te bereiken. Maar hoe zit het met Kolm als de tweede regiokern? Als je uit Ljouwert komt, moet je over 30 kilometer kuierpaad door Twiesel. En als je via de A-Zoom beziek je deze kant op te komen via de skiering, moet je nog een rotondes nemen en het worden er alleen nog maar meer. En als het zin zit, zit je ook nog de hele tijd achter een grauwe trekker. En die centrale as, nou daar hebben ze hier al heel een dal neer te doen, die gaat letterlijk bij Dokkum om. Ik begin bij jou. Want jou draait hier onder de knoppen wiels als dit al hier voorbij kan. Ja, we moeten natuurlijk wel eventjes goed in ogenschouw nemen dat ten eerste de skiering ligt niet op het grondgebied van Kolmerland. En ten tweede, de skiering is een provinciale weg. Maar wat hier staat en wat u ook net voorlas, het is voor Kolmerland en voor heel Noord-Friesland wel enorm van belangrijk, die N358. Dat is de belangrijkste verbinding, Kolm, Buitenpost, Huisterveen, richting het Rijkswegensnelweg, richting de A7. Dus er moet echt een opwaardering plaatsvinden. Nou, er hebben afgelopen jaren talloze gesprekken met de provincie plaatsgevonden. En wat hier staat, nou, dat vind ik iets te sterk aangezet, want er vinden wel degelijk verbeteringen plaats. Hè. Bepaalde rotondes, die worden een O-fondes, dan heb je een betere doorstroom, er gaan een aantal bochten uit, we krijgen wat zijvakken richting een tankstation, maar het is volstrekt onvoldoende. Wij hebben ook als gemeente Kolmerland, trouwens als 6 Noord-Friese gemeenten waarin we in samenwerken, hebben we de samenwerking weer, die 6 Noord-Friese gemeenten hebben ook een zienswijze gedaan richting provincie als staten. We zeiden, goh, er moet eigenlijk een vervangend tracé komen. Want dan heb je inderdaad, wat de centrale as is voor Dokkum, dan heb je inderdaad ook een N358 die voor een goede doorstroming zorgt voor dit gedeelte van die nieuwe gemeente. En wat betreft verkeersveiligheid is natuurlijk ook heel belangrijk. Hè? We zagen 2 weken geleden nog een dodelijk ongeluk op de skiering. Dus wat dat betreft, verkeersveiligheid is een heel belangrijke en doorstroming. Want als je dat goed voor elkaar hebt, dan krijg je ook economische activiteiten in deze regio. Je had knap voor wat er in Dokkum, maar in die Ermesiel hier in Kolm, hoe komt dat? Nou, zoals je weet dat het 25 jaar door had voordat de centrale azer loopt, dan hebben we nog even te gaan. Er is nog hoop voor je, is het? Nou, er is een hoop bij hij in het programma te staan. Het ontsluiten van die beide vleugels. Ik wil er maar vanuit dat we in de medelijden dat dit dan ook. Wij zijn ontiegelijk bezig met die centrale. Dat hier al 15, 20 jaar. Maar fijn, het gaat nu over de skiering. Nou, Jelle had het al zijn. Dat leidt in naar Kaspelen en in provinciale wij. Dus de invloed is alleen het gesprek en proberen eruit te slepen wat erin zit. We willen al je dat beter kennen. Maar ik denk dat je altijd nog beter een rotonde gaat kennen dan stoplichten of kruispunten waar niks op is. Laten we eerlijk zijn, dat is nog volle triester. De jaren dat wij terug burgen moesten om bij Drachten te breken, nou had ik niet verschrikkelijk pro de ergeren. En ik denk dat het maar iedereen was gaan is. Dus als je een dik creëren kan, dus, bij de skiering langs, dat je ontspannen richting Drachten reden kan, zodat wij nou uw Dokkum reden kunnen, dat zou fantastisch zijn. En ik denk dat wij daar als bestuurders voor inzetten. En dan ging ik hier eventjes heen, maar ja, die verrekte landbouwtrekker zal je, weet je, dan achter zitten. Nou, ik ben heel blij met de landbouw, want het is daar een broodstap wat in die land naar een bijdraagt aan een economische welzijn. Dus ik ben bij van, ik ben al daar van Kolm naar Drachten en bij Rome. Maar gaat het wel naar Drachten daar? Dan kom ik uit Twiesel. Op zichzelf vind ik het echt een karrepaard met een 30 kilometer zone. Het is natuurlijk wel voor de meesten niet te wijden, want al die uitlaatgassen die de lucht in blaast worden, ja, ik kan me voorstellen dat men daar wat aan doen wil. Achteraf hier, ik zei van hier daar nou een mooie ringwij om Twiesel heen en lijn. Maar ja, dat is misschien nog te laat. Waarom reis? Werk ik langs gaan, als ik nou over de skiering ga, ik ga om Rusterveen of terug Rusterveen, ik ga achter Boelers-Lonendel, ik ga Koorstertillen en dan naar Boetenpost binnen. Ik ga uit Twiesel of ik ga over de centrale as. Het is al je 24 minuten. En je woest zien, dat valt wel wat aan. Nou, aan die ene kant wel door kunnen dat het heel meer waar is. Een product wetten, dan maak je zien als het al je verkeer, en als je dan een kraan of een betrekkers op het dik gaat, dan kom je er net doorheen. Dan is het gewoon een karrepaard om je bij te komen.
we gaan in 2014 al zijn van, hier in de Riet, van de Oostelijke Roenwei, om Kalm, lees die nou aan. Maar wie toen met boeten pas bezig, materiaal wie draaien al. Nou ja, hier dat laatste stukje, als dat nou een miljoen kost, hier die direct met je aansmitten. En hoe kan het nou dat net teruggegaan is? Die oostelijke rondweg, dat is inderdaad een goede van meneer De Jager. Die hoort er natuurlijk ook bij het mobiliteitsplan van Kolm. Je hebt de oostelijke rondweg en die sluit aan op een goede skieding. Maar als je nu kijkt, als je kijkt naar de slechtst ontsloten regiokern van Friesland, dat is Kolm. We zijn met afstand de slechtst ontsloten regiokern. Dus wat dat betreft die rondweg rond Kolm, die oostagent en de skieding, dat moet gewoon sterk verbeterd worden. En dan zie je, meneer Braaksma zei het ook, als je kijkt naar de centrale as, de vraag naar industrieterrein is in Dokkum enorm toegenomen. Nou, ik denk als je een goede aansluiting hebt van Kolm richting de A7 en weer terug, dan heb je hier ook veel meer economische activiteiten. Maar dan worden onze industrieterreinen ook interessant. En dan willen mensen ook een bedrijf vestigen in Kolm. Maar je moet wel weg kunnen komen. Maar je had je hier nog een knappen zitten en ik wil dit jou net in de squash kouwen, want je haalt uitlijn dat die dikke al je van oren binnen, maar de provincie zei net van nou hup hier heim de dik acht Kasper zei ik net neem de skeringen maar bij. Dus die situatie van waar het is, dat bleef gelijk. Dus wat kan jou nou nog meer doen? Nee, maar dat is ook geen excuus hoor. Kijk, die oostelijke rondweg, de grondposities hebben we al, maar wij ontbraken ons, we gewoon eerlijk zijn, de financiële middelen om die investering te doen. Had wel gekund, maar het is altijd in de politiek keuzes maken. Als je de ene beslissing neemt, kun je de andere niet. Wij hebben de afgelopen 4 jaar gekozen voor onderwijshuisvesting in Kolm. Dat vonden wij belangrijk. Ja, dat was een keuze. Ja, ook een belangrijke keuze. Maar ja, dan zat ik met de ontsluiting van Kolm, die oostagent. Ja, daar ontbraken wel de financiële middelen voor. Ik begin net weer over de financiën. Ik zit hier nou te denken van, ja, als er dan miljoenen naar Holwert om zee gaan, dan denken de meesten hier van, nou ja, een oostelijke rondweg. Nee, maar zo werkt het net. Hoe dan wel? Nou, dat ik probeer uit te lezen. De Holwert om Zee is enigszins al uitlijn worden. Dat is een project waar de provincie, de Waterfonds en diverse maar dat hebben we al even scherp. Maar de gemeente moet er ook geld in steken. Dus dat geld, dat zei hij nou correct ook, je kunt het geld maar 1 keer uitjaan. Dus de mensen die denken van nou ja, dan maar net in Holwert om Zee, dan maar in die oostelijke rondweg, als er dan toch geld jong wordt wat. Nou ja, dan bent dat nota keuzes in Kalmeloonwest. Wij hadden dat nog net bij ze op tafel. Dus dat wil ik nou ook nog net echt hun uitspraak moet doen. Waarom net? Nou, omdat ik net weet hoe de situatie is. En volgens mij ook altijd nog maar de provincie hoegeert. Dus wij kennen wel, en Jelle had ik zijn, we beloven geen gouden bergen. Nou, dat mag ik net doen, als het nog net zeker is. Maar de inzet van de gemeentebesturen, die eerder sowieso. Daar hoor je nooit door in te zetten. Maar ik wil nog wel een opmerking maken naar de heer Jager, die dat joden zijn over de trekkers. Maar als je daar bent, die ergernis natuurlijk, want ja, we ergeren die daar wel vrij gauw trouwens, dat je achter een trekker zit. De needzaak. Hij jongen, die is er gewoon, die mensen maar ook die hun product vervieren. Maar je bent er baan voor te creëren dat je zegt van Sanoon dan dat die trekkers even op mooie baan rijden kunnen, dan kan het doorstroom weer terug in. Nou, daar is op een skiering wel rond te varen. Nou, nee, nog net. Ja, van Zusterveen. Nee, tussen de Zusterveen zelf en dat restaurant daar verderop. Daar is nog een nieuwe strook online. Dus vanuit de Azon naar Zusterveen. Ik kom er wel eens langs en denk van jongens, we hebben die strook net correct op onze kantlijn. Vanuit Zusterveen naar de Azon. Want dat verkeer met je naar de Azon, toch? Ga je ook net in een werkgroep zitten? Nee. Maar even wat doors. Even over de kalme en bereikbaarheid. De beboording, daar heb ik al eens eerder met boeren hebben er al eens een hoorn. Als je kalm op beboording ziet, je hebt de bewijswijzering. Nou, ik kom Westergeer, sorry ik het zei, maar dan kom ik eerder zien als kalm. En daar moeten ze wat aan doen. Zet er bij de Azon, je moet een post in Zusterveen, dan schrijf de kalm ook maar bij. Ik weet uit betrouwbare bron dat de ANWB daar ook zit en dat je er vrij weinig hoe te zeggen had. Ja, dat heb ik mij al eens, maar ik wil het wel even nemen. Snit zit ik nergens op. Ja, daar kan ik niks van doen. Nee, ja. Ben ik vragen hoe uit de Seel? Ja. Over de skiering, de rotondes, de trekkers, het kuierpaad. Ja. We gaan zo naar Jota. Daar is in achter. Ja, hallo, ik ben Mariel Harsta en ik heb het hier gehoord over leefbaarheid. Ik heb het gehad over duurzaamheid. Ik heb het gehad over verkeer, et cetera, et cetera. Maar het gaat helemaal niet over, misschien is het wel niet iets voor de gemeente, maar openbaar vervoer. Als jij van Dokkum als kind naar school moet, zeg maar in Dokkum, dan ben je gemiddeld 1,5 uur onderweg.
En het gaat hier over de skiering, het gaat hier dus over verkeer en over van alles. Maar er zitten heel veel grijze mensen zitten hier, zie ik. Maar ik denk van, goh, en we willen ook de column leefbaar houden. Wat wordt er gedaan voor jongeren? Deze vraag is heel mooi voor straks uit alle nieuwe mensen hier staan. Want hoor hem eventjes beter, dan gooien we hem straks in het algemene gedeelte. Daar zit net specifiek op deze stelling. Oors nog vragen specifiek over de skiering, de regio. Ja, oh ja, jou hier in de hand al opstutsen. De wethouder Boerema hield over... Wat is jouw naam? Henk Aartsma. Die hield over als die nieuwe wij al online wordt, dan wordt de bedrijvigheid van Kolm die wordt groter. Maar nu ben je straks in een gemeente, maar Dokkum is dus eigenlijk een reukjestad. We concurreren je maar qua dan net. Nee, integendeel. Ik denk dat we Dokkum en Kolm elkaar versterken. En als je ook kijkt naar Dokkum en Kolm, die hebben ook alle twee hele andere verzorgingsgebieden. Als je kijkt naar Kolmerland, die zijn ook heel erg gericht op de gemeente Westerkwartier en straks nu gemeente Hoogland. Dus wat dat betreft, we concurreren zeker niet. Sterker nog, ik denk dat het gewoon een versterkend effect heeft. Als het goed gaat in Kolm, gaat het ook goed in Dokkum. Gaat het goed in Dokkum, gaat het ook goed in Kolm. Maar dat is de kracht ook van Noordwest-Friesland. Daarom viseren we ook om samen als 3 gemeenten 1 sterke regio te worden. Toekomstbestendig. Johan, aanvullende vraag. Ja, ik ben toch benieuwd hoe het nieuwe beleid hoe dat eruit komt te zien. Want er zal toch een beleid op maken over de vestiging van al die bedrijven. Ja, dus in de volgende stelling komt de regiofunctie van Kolm voorbij. Daar past jouw vraag mooi in en dan zetten we de werp na in. Orenmeesken, die nou heel specifiek over de ontsluiting, de skiering en anderszins. Ja, goeiedag. Ik ben Alles Houter, ik kom uit Buren. Oh, die skiering, dan hoor ik een mooi antwoord. Je hebt een ontsluiting gemaakt voor trekkers. En dat is ook wel leuk, maar dat er in de midden een auto staan gaat voor snelheidscontrole, dan zie je er nooit een trekker weer op natuurlijk. Nou, zeg jou het woord hier, Roejan? Ik kon het net verstaan. Het maakt een beetje stadiger en wat duidelijker. Nou, er staat heel vaak een auto die de snelheid controleert, midden in het vak waar de trekkers in moeten. Dus dan denk ik niet dat er een boer achter snel gaat. Nou, dan moet er een trekker door hen rijden door die auto. Ja, dat heb ik ook al voorgesteld. Ja. Die heeft er gewoon tussen. Nou, meer van dit soort van vragen. Als dan gaan we naar de volgende pitch. We maken even een wisseling hier. En dan gaan we terug mooie draaien naar je partijen. Applaus voor deze. Ja, ik wil even terug, maar ik kan ook geen effect. Ja. Ik weet dat ze er nog willen. De Waddenpartij, yes, oké. We doen de pitches. Ik drink even wat netter. Dit is een keer del en nou, wij zullen eens even beginnen. Het is tijd voor de pitches. De laatste 3 partijen komen voorbij. En nou, in dit geval staat de deugd absoluut in het midden. Dus daar jou ik het eerste het woord aan. Ja, het CDA is opgericht in 1980 en het is een landelijke partij. En een landelijke partij denk je, oh, 4A. Maar wij hebben als slogan dicht bij de mensen. En hoe kan dat? Nou, uw verkiezingsprogramma, daar hebben we werk van maken. Iedereen. Maar het is net betocht door een aantal mensen in een kantoor of zo. Nee, wij zijn naar de mensen tag in. En we zeggen, wat wil je hem eigenlijk nou? En we zijn als kwallen west naar bedrijven, naar bejaardenorganisaties en wat al hier in het verkiezingsprogramma zetten.
En er komen een aantal dingen uit. Een paar belangrijke dingen die we ook even nemen. Het is, de mensen de dwarpen die zijn bang dat ze hun invloed verliezen. Nou, dat snap ik ook wel. 52 dwarpen ben je lest. En het gaat dan alles naar dokken. En daarom zeggen wij ruimte voor de dwarpen. Jouw de dwarpen een budget die ze zelf besteden kunnen. En daar ze zelf invloed in hebben. En ik zie dat je in mijn column een dwarpenfederatie zag. Wat geweldig. Ik pleit voor een dwarpenfederatie voor de hele nieuwe gemeente. Dwarpen verenigen je. Dan heb je kracht, dan heb je voesten en dan kun je praten. Een ander punt dat wij belangrijk vinden is de zorg. Want ik ger in het nice van dat er 1 op de 7 medewerkers werkt in de zorg. En het ongeveer 1 op de 4 is. De bejaardenhuizen meer voort. Hoe maakt het dan? Wij zijn van zwaartehuizen in dwarpen. Liedskalig. En dan weten wij één ding vaak is de mensen die die zorg leveren. Dat zijn net de mensen die alleen in werkje, maar ook de mensen die in de mantelzorg zitten. Tweede punt. Nee, het jouw tijd is om. Ja. Maar waar weet kinderen er aan nog in? Het CDA had bij iedereen een Delwest. Bij waar van Jim had ze West? Nou, ja, daar stekt hij in de hoorn op. Je wordt nou flusteren, dat is ik een CDA. Nou, maar je mag best wel mijn wat van. Dwarfsbelangen zitten hier. Dit wie ik weer heel specifiek over dwarfsbudgetten, de dwarpen, federatie oprichten. Ben daar ik vragen hoor. Hoe ze dat dan joggen. Ja. Je moet even steen gaan, krijg ik van de regie te jaren, want anders kunnen ze jou net filmen. En dan wil je ook net beroemd, dus dat komt niet goed. Ik ben altijd nog een keer op de televisie, dus... Dit is echt jouw kans. Het gaat mij daar even om, je kan altijd wel naar de dwarpen te schouwen en je kan die dwarpen wel een budget gaan. Maar ik zie toch in de toekomst een groot probleem met die vrijwilligers die het al hier dwam hadden. Ja, daar ben ik vind dat wel een punt voor jou, want dat wil wel meer zijn. Er zijn dwarpen die zeggen echt, jou is het maar. En het is per dwarp verschillend. En er zijn dwarpen die jou precies hetzelfde doen als jou, die zeggen, we hadden vrijwilligers net. Nou, wij willen eigenlijk die dwarpen ondersteunen. Eerst waar je dat die dwarpen maal oparbeidje, dus net alleen nog door, maar echt dat er een ambtelijke ondersteuning komt. En dat misschien dat een aantal wethouders zeggen, wij pakken een aantal dwarpen mij, die ondersteunen wij. Dan Geert Boerema, want hij is die secret, die komt natuurlijk weer waarom, dat wil ik heel graag. Die Geert dan zaterdag naar zijn dwarp, daar die stekt daar de handen uit de mouwen. Nou ja, die is een aanspreekpunt voor de dwarpen en voor de mensen. En dan had hij een coördinerende rol. Dat kan het ingelucht worden. En denk je van nou, dit is iets. Nee. Want wij zien in Zuidwest-Friesland, de meeste dwarpen zitten daar in die nieuwe gemeente. En die had deze constructie en ze is geweldig. Ja. Ik zie maar net zeggen wat voor werk wat ik in Zuidwest doe. Mag ik even een vraag stellen? Ja, tuurlijk. Het gaat er namelijk, ik vind je gaat toch wat te lichten over die vrijwilligersprobleem heen. De vrijwilligers zijn er nou nog wel genoeg, maar hoe komt het in de toekomst? Want de jeugd is namelijk wat anders ingesteld dan die oude lui van Sint-Burg. Jou bent bang dat de jeugd het vrijwilligerswerk net oppakt en dat er dan gewoon straks geen mensen meer binnen om überhaupt wat bij zijn dwarsbudgetten te doen. Ja, maar hij mij eerst, want hij zit in zijn pitch. Ik denk, jouw mensen wat verantwoordelijkheid. Ik ga het zelf maar maken. Hier ga ik in Holwert werken. Holwert wie het dwarp van niks. Het wie Sodom en Gomorra tegelijk. Dat mag ik net weer vertellen, maar ik zeg maar even. Als ik zie wat daar gebeurd is, er zijn een paar mensen opstaan. Die hadden het hele dwarp omturnen. Het is een MFA tot de burgers had zelf deel zetten. De kracht van het dwarp mag je net onderschatten. En ik denk dat we daar te balineerd door en te onderschattend. Als ik zie wat er in Lussers gebeurt met een paar huizen, hoe ze die daar deel zetten. Ja, geweldig. Nou, hou wel vertrouwen in de jeugd. Ik ga even naar Pieter Braaks met haar. Mike, hier even op dat jekje misschien vanuit de praktijk, want dwarsbelang Westergeer zit hier. Nou, dat is ik prima. Dan doen we dat eerst. Ik ben Hein Arma, plaatselijk belang, voorzitter van Westergeest.
Ik wil eigenlijk wel, ja, net alleen voor het CDA, maar ook voor elke partij wel jaren van wat verstaan maar precies onder een dwarpenbudget. Is dat krijgen we in procenten om de tuntjes te skovelen en het onkruid te bestrijden? Of wordt het een soort van potje die we zeg maar, opbouwen kunnen voor leuke dingen te doen? Zeg maar. Echt serieus is ik deze vraag parkeren. Wij hebben voor de losse vragen, maar hij had niks hier mooi te krijgen. En we pakken hem straks even bij de losse vragen. Hoor hem beet, want dan staan ze hier alle njochen en dan blijven we wat in de west houden. Prima. Daar zit nog iemand die een vraag stellen wil. Ik kom bij jou waarom, je zit er maar net erin. Ja, dit weer een aanleiding wat Sietsman zei over verzorgingstehuizen in de Lietse kernen. En ik wil wel nieuwsgierig goed hoe dat nou zegt, omdat wij zeggen dat de meeste verzorgingshuizen dicht kennen. Ja, zeer geen dicht en dat we moeten alternatieven komen. Dus wij kennen zoiets van, ja, hoe dan? En verder en niks doen. Als een dorpssite waar ze nodig en er is ruimte voor, vragen gestuurd, wij kunnen het vraag kunnen krijgen, dan moeten we dat met elkaar organiseren. En dan moeten we met elkaar om tafel. En betekent, moet de gemeente het alles doen? Nee, de burgers moeten om tafel, misschien thuis wonen, misschien de WMO, alle organisaties om tafel. Hoe kunnen we dit met elkaar in dit dorp organiseren? Is het vaak net een Sinterkwestie? Het is altijd, ik heb me net verder vertellen, maar het is altijd een Sinterkwestie. Ga jou voldoende antwoord krijgen? Nee, wil je er nog wat aan toevoegen? Nee, ik vind dat je het waarom gooien naar de meerskip. Maar Joost zijn, wij vinden als CDA dat in Lietse kernen verzorgingstehuizen wezen moeten. Hoe krijg je dat voor elkaar? Nou, de mat ruimte voor verzorgingshuizen wezen betekent het met een vraag gestuurd wezen uit de gemeenschap zelf. En wij moeten als gemeente, dan zeg ik dat met elkaar faciliteren. Als je zegt van wij hadden dit nodig in het dorp, dan moeten we als gemeente zien, maar de inwoners hoe we dit voor kunnen krijgen. Links om rugzom. Faciliteren is wat hoor, dus financieren. Klopt. Dat betekent echt ambtelijk ondersteunen. En dat betekent dat alle verzorgingshuizen betalen we door de gemeente. Nee. Ik ga even naar Braaksmeta, want die zoeken nog wakker wat ze over de vrijwilligers. Ja, Want die moeten in de bejaardentehuizen ook aan de slag, dat begrijp je ook wel. Ja, nou, ik vond het even wat jammer dat er sabot naar de jeugd wezen was, dat die net meer vrijwilligerswerk was. Nou, dat wil ik bestreden. Zie maar even wat voor jeugd hier onder andere in deze zaal zit. En de jeugd is bij mij dan onder de 40 in dit geval. Maar, ja, dat ken je een blaadje. Maar ze zijn er wel. En we hebben ze nodig. En ik ga protten met jeugd werken, ik op school, maar ik bij mij op het bedrijf, dan maak ik niks aan de jeugd. En als het knipt, ben ze er. En dat is met deze mensen, ik zei, zij is altijd west, als het knipt, ben ze er. Dus ik zou zeggen, een applausje voor de jeugd. Dank u wel. Braaksma zei wel een applausje voor de jeugd, en dat moet ik zeggen. Maar dan zou het mooi zijn dat het multifunctioneel centrum in Holm op Aardisjoen lekker kan. Wie wint nog een pitchen en de draaien hele minuten weer om. Dus de vragen moet even bewaren blijven voor de laatste ronde. We gaan naar de Waddenpartij. Voor de Waddenpartij is dus de Waddenzee heel belangrijk, wat ik al eerder zei. Maar wij spreken liever over het hele Waddengebied. En dan hoort dus ook de andere kant van het natuurgebied erbij. En dat is ons evenveel waard als de Waddenzee zelf. En dan kom je ook al snel op dingen als... wil je dat hele gebied mooier maken dan het nu is, dan heb je het over CO2-uitstoot, dan heb je het over landbouwgrond opofferen. Ik zeg het expres even zo, want ik weet dat het heel gevoelig ligt. Zo nu en dan landbouwgrond opofferen voor groenstroken waar wel weer insecten kunnen wonen, waardoor er ook weer vogels komen. En dan gaat het ook over de behoefte, of juist niet om de behoefte om steeds maar meer te willen. Volgens de Waddenpartij heeft de manier waarop we nu omgaan met de omgeving en de manier waarop we nu de aarde uitbuiten, dat is geen goede weg. Dat is een neerwaartse spiraal. Ik vertel volgens mij helemaal niks nieuws. Er zijn wel mensen die geloven dat er helemaal geen sprake is van zeespiegelstijging, maar die is er natuurlijk wel. En dan gaat het er nu even om dat je dan wel kunt kijken naar de zware industrie of naar een vliegtuig, maar je kunt ook kijken naar wat je zelf kunt doen. En dat bedoel ik met minder. En als het niet minder kan, dan kan het heel vaak ook beter. En dan heb ik het over industrieterreinen. We komen er straks nog bij de stelling over te spreken. Voor mij is het geen welvaart als alles groter wordt.
En meer, grotere landbouwen waar alleen maar Engels raaigras groeit en geen vogel meer wil wezen. Grotere trekkers die dan weer die grotere velden en nog meer eruit trekken. Dat is volgens mij geen goede manier. Het moet minder. Minder verpakking. Minder vlees. Daar gaat het om. Vragen uit de zeel. Zijn er mensen die het wat meer... Ja, hier Faron. Nou, dat doe ik zelf even. Je moet al even staan, Gim. Ja, zo, en ja, nou zit je helemaal bij de... Je wordt net beroemd. Zo. Wie draai je even? Oké. Ja, wie draai je even? Ik ben Hai van der Zaar van Plaatsen Belang Kalmersweg. En ik wil de Waddenpartij vragen van waarom zal ik stemmen op het Waddenpartij? Dat had hij correct zijn. Nee, van Kalmersweg. Wat had hij mij te bieden? Specifiek voor met jou van je. Ja. Oké. Nou, deze man die wen het dus duidelijk net ontwaard. Wat had je hem te bieden? Dan hoop ik dat hij dus in de buurt van de Waddenzee woont. En ik weet dat hij dat doet. Anders zou hij niet over Column spreken. Ik probeer juist uit te leggen dat wat de Waddenpartij wil ook goed is voor Zuid-Afrika. Daar is namelijk, ja, ons logo overwint het altijd in Zuid-Afrika. Dus vandaar, het is veel meer dan de Waddenzee alleen. Het gaat om het geheel van verspilling, uitbuiting en dat moet je tegen zijn. En dan maakt het dus niet uit waar je woont. Ken je hier maar uit de voeten? Wat zijn jou? Jo, Matte, hij is nou net helemaal uitjoegen. Mag ik nog een voorbeeld geven, omdat het ook om de menselijke maat gaat? Besluit u regelmatig niet de auto te pakken, maar te gaan fietsen? Oh, nou, daar heb ik het dus ook over. Dat heeft er ook mee te maken. En iedere keer wanneer je niet de auto pakt, maar de fiets, maak je een verschil. Maar op dat moment is de CO2-uitstoot ietsje minder dan dat die was als u wel de auto had gepakt. En daarmee vraag ik toch niks raars. Ja. Nog meer milieuvriendelijke vragen. Of invalshoeken. Ja, achterom. De microfoon komt naar jou toe. Nou, ik heb een duidelijk verhaal aan de ene kant. Ik kan me voorstellen dat je iets verder van de Waddenzee woont, dat je vragen hebt van, ja, wat kan ik daarmee? Maar een andere duidelijke vraag dan. U bent eigenlijk inderdaad minder met de auto enzovoort, maar Holwert aan Zee wil toeristen trekken. Hoe moeten die mensen daar komen? Die zullen toch met de auto moeten komen? Dat is toch niet CO2-neutraal? Hoe kijkt u daar tegenaan dan? Ja, nou, er is ook al eerder aangegeven dat er een megahotel zou komen bij Holwert aan Zee. En dan gaat het ook over veel meer bedden. Dat megahotel staat er niet meer en daar zijn wij heel blij mee. Holwert aan Zee is qua toerisme een kleinschalig project waar misschien ruimte is voor, nou, de laatste tekening die ik zag ging het om 8 vakantiewoningen. Daar kun je volgens mij rustig met de auto naartoe. Ja, je kan een elektrische auto nemen, maar misschien is dat ook weer wat te veel gevraagd. En ik heb ook wel eens gedacht, je zou dat prachtige natuurgebied, en dan heb ik het dus niet over de Waddenzee, maar ook over het stuk land aan de andere kant van de zeedijk. Als je daar een natuurgebied van maakt waarbij je de auto's moet parkeren en dat je dan met elektrische auto's naar je plaats van bestemming gaat, lijkt mij geweldig. Maar dat is te idealistisch waarschijnlijk en ook binnen de komende 3 jaar niet te realiseren. Oorvragen. Idealistische hoeken, ja. Nou, ja, hier kijk ik nog wel eventjes in. Ja, jou ik even draaien, want dan ben je... Ik ben wel benieuwd hoe deze partij dat realiseren wil. Want het is een heel idealistisch verhaal. En hij had het eigenlijk, zoals ik het goed begreep, over een gedragsverhoring bij u zal. Ja. Maar hoe kan je dat via de gemeentepolitiek realiseren? Nou, je had de vraag, Jet, verander de wereld, begin bij jezelf. Dat wie ooit de slogan. Een heel goed overleg met, want de partij rekent zich niet rijk. We gaan in principe uit van 5 zetels, maar dat is wellicht een beetje te veel van het goede. En dan moet je dus in overleg proberen, in kleine stapjes, het goede voorbeeld geven. Zo vinden wij dat de gemeente niet alleen tegen gaswinning moet zijn, maar zelfs actief zich tegen gaswinning moet verzetten. Dat kost bijna meer moeite, maar geeft wel een veel duidelijker signaal. En zo kun je als gemeente natuurlijk veel meer doen dan dat je nu doet aan duurzaamheid, et cetera. Wij gaan naar uw laatste pitcher, Sjoerd Keizer. Nou, jou bent de enige net listloeker. Jou wilde graag een thuiswedstrijd spelen. Ga ik het? Ja, klopt. We gaan een partij met hele kundige mensen inzetten, dus wij verdelen dat wat. Oh ja, je zult er heel... Nou, ik zeg maar niks. De tijd gaat nou in. Ja, nou al? Ja, oké. Ja, nee, prima. Nou ja, ik zit bij SEN. SEN is een brede volkspartij, verschillende partijen op een progressieve toer. Voor ons is sociaal en lokaal is heel belangrijk.
Heel belangrijk. Wat wij echt als speerpunten hebben is verschijningen in het dorp. Maar dat had eigenlijk iedereen. Zwaar tegen bij de mensen en goed verzwaar is had eigenlijk iedereen. En tegenkom is natuur en milieu. We hebben gehoord weer een bericht van de Torbekke dat de Friesen dat heel belangrijk vinden. Nou, dat vinden we ook belangrijk. Van Kalmeloon, even specifiek, wij willen heel graag dat Kalm nef hier beeld. Er zijn maar twijfels. Ik geloof, er zijn al wat verhoringen, ben er gelukkig. En wat we hier zeggen is een prachtige initiatief campus. En we willen ook graag het kindcentrum ondersteunen. Vooral, want we praten heel vaak over Kalm, maar eigenlijk steeds regio Kalm. De dorpen eromheen, particuliere en sociale woningbouw vinden we heel belangrijk. Nou, wat ik er even nog wil is eigenlijk wat me, ik ga 4 weer in de gemeente zetten. En Jelle Boeren, maar die hier dan de humor, die twitteren dan. De tribune zit weer vol. Nou, dan zie je het naar tomaatmensen en dan vaak ook naar partijmensen. Ik wil graag, en ik denk als partij ook, dat we vol en meer naar de meeste taak gaan. Het zijn 52 dorpen bij haar stad. Dat wij, stel de speelde wat in Holm, dat we daar ook heen gaan met z'n allen. En dan is het misschien net voor de televisie, of dan is het misschien net voor de radio, dat hindert niks. Maar dan ga je misschien een volle zaal. Als je hier zitten, iedereen doet zijn best. En dat er maar 12 mensen op de tribune zitten, nou dat wordt wat jammer. Er worden wel belangrijke beslissingen genomen. Jo kennen mooi mij de jager op paten. Die zullen alle waars. Die metjes zal die erop uit. Ja, nou, ik ben graag met Klaas op stap. Ik ben ook in een week beschikbaar van, ja wel meer, maar ik vrij voor het werk. Dus dan kunnen we mooi together op stap. Sietsma Hartel West. Sietsma Hartel West. Waar gaat Sietsma West? Overal. Overal, dat vind ik knap. Nou ja, dat doe we ook. Wij zijn er ook rond, de mensen showen wel flyeren met een campagne 4. We komen ook overal, dus. Dat komt goed. Nou, vragen uit de zeel. Waar zin? Ja. Ga je even staan? Dank u wel. Nou, ik heb een vraag aan Sjoerd, maar het is eigenlijk ook voor alle partijen bestemd. Jij geeft zo goed aan het dorpenfonds. Hoe belangrijk je het vindt, dat weet ik ook dat jullie dat vinden wij ook. Maar is er wel eens over nagedacht over jeugdhonken? Is daar bij jullie over nagedacht? In onze gemeente kennen we het jeugdhonken. Loopt als een tierenlier. We hebben nooit geen klachten. We weten dat jullie dat niet kennen. Is daarover nagedacht om beleid te gaan voeren? En dat vraag ik dan eigenlijk ook aan alle andere partijen. Dan parkeer ik hem even naar straks, dat ze al met z'n allen op een rijtje staan. Dan vraag ik het eerst aan Sjoerd en dan vraag ik het straks aan de rest. Okay. Ja, Sjoerd heeft erover nagedacht om ook jeugdhonken belangrijk te vinden in. De jeugdhonken. Vind je hem dat ik belangrijk? Nou, wat dacht je? Ik ga ze aan vaag vermoeden. Ja, natuurlijk is dat belangrijk. En als dat dan in het dongere deel heel goed draait, ja, we hadden heel veel de harmonisatie met z'n allen. Dan denk ik, daar kunnen we toch van leren met z'n allen. Ik bedoel, je moet in overleg bouwen met ouders, met de jongeren zelf, misschien ook met plaatselijk belang. Maar als het in het dongere deel goed draait, daar kunnen we toch echt van leren, denk ik dan. En dat ben we natuurlijk heel, voor jeugdhonger natuurlijk, heel belangrijk iets. En de jeugdige vrijwilligers, die zitten natuurlijk in die honken. Ja, maar wat Braaks Mekkelt zei, ik heb heel vaak dingen organiseren. En als dan juist hoeveel vrijwilligers je krijgt, als je ze maar persoonlijk vragen en als je zeggen, nou, we willen dit of we willen dat, dan ben ze er echt wel. En dat ze van dwarpen, echt, bij ons in het dorp en in Triem, ben altijd vrijwilligers. Daar moeten we net een zwartgallig over denken. Orenvragen uit de zeel. Waar zin? Ja, ik zal daar een vraag. De microfoon is dicht bij jou en dan komen we achterin. Ga je even staan en zeg je naam even? Ik ben Tini Vellinga. Ik heb een opmerking. Keizer is de enige die het over nef begint. En het zet me heel heeg. En dat vind ik knap. De oren hakken nog net weer. Nef. Oh, zo. Ja, de werkverzekering. Hij komt in de orenstelling, komt er straks voorbij. En dan vreeg je de meesten een rol hier eventjes naar. Is dat goed? Maar inderdaad, hij is er zelf voor begonnen. Dat wil ik net ontnemen. Achterin wie een vraag. Ja, ik zie er in het programma van... Wil je je naam even zissen? Ik ben Berend Jongstra, hier uit Kolm. Ja. Ik zie er in het programma te zien naar de oorsprong van Sin. Mensen van PvdA, mensen van D66, GroenLinks wordt noemd. Maar de voorman, volgens mij komt hij van het CDA. Is daar nog steeds sprake van? Of
Dan is het wel een heel opportunistisch clubje langs van hand. Wat is jouw vraag nou precies? Of de voorman nog lid is van het CDA. Nou, daar liet ik Sjoerd maar even een antwoord op, ja. Ja, ik ben net de voorman van het CDA en hij is ook niet lid van het CDA. Hij is lid van SEN. Ik ben al wel lid van de Partij van de Arbeid landelijk. Dus dat moet ik wel even kwitteren. En ik vind een brede volksvertegenwoordiging, nou, vind ik prima. En er zijn al die mensen in deze partij die al die achtergronden hebben. Ja. Op internet circuleren nog steeds berichten dat er na zijn periode als toch zelfs jongere CDA-voorzitter, maar ik nog lid is van het CDA. Dus dan wordt het wel een heel gerutte club. Ik denk dat het een geerwerkingsverband is. En, nou, maar de list Lucas dit hier. Ja, ik ben er, dus dan denk ik van ja, dan wil ik daar ook wel even een antwoord op, Jan. Goeie, Jongstra. Ik ben net lid van het CDA meer. Ik ben het wel 24 jaar geweest. Ik ben ook voorzitter geweest van de jongerenafdeling. Toen waren we heel sociaal. En dat heb ik heel wat mist bij het CDA in de laatste jaren, zeker na 2000. En dat had het al later, dat ik in 2013 zei, ik wil graag bij een sociale partij jaren. En zo hebben wij dus met dongere deel sociaal begonnen en nu met zin verder. Dus dat is het antwoord. Duidelijk. Ja. Mooi. Nou, dat weer een gelokje dat de listloeker in de cel zit. Orenmeisken, de tijd is om, had ik begrepen, Stef. Klopt het dat? Ja. Dan is het nou tijd voor de stelling. Ik doe de bril weer even op. En dan weet ik wat hoe het. Eens even zien. Kolm is de tweede regio-kern. Ja, hij zit ik op het ding zo nou. In de nieuwe gemeente. Daarom worden dit is echt een wens. De komende 4 jaar worden er 100 woningen bij gebouwd. 10 hectare aan bedrijventerrein komen erbij. De nieuwe oostelijke Roemwaai is er. De Burenmakin aan de bak. Winkelcentrum wordt op wat jaren. Het komt hier helemaal goed. Dit had een diepe ambitie. Want de vraag hierachter is, het tweede plak in de nieuwe gemeente, Kolm is het tweede plak, regioplak in de nieuwe gemeente. Hoe zorgen deze partijen dat, deze drie partijen dat? En wat wordt er nou concreet ervan om dat wat uit de verve komen te laten? En ben je een bigeliks voor het behoud van de sociale werkvoorziening? En moet er ook een beleidsplan komen? En zo ja, als er een beleidsplan komt, wat moet er dan instellen zodat er beleid vierd wordt op hoe met al die lidse kernen en regio's omgaan wordt en dat Kolm zijn regiofunctie behoudt? Nou, ik zorg even naar jou. Dit is jou op het liefst kreun. Nou, hoe weet je dat? Want eigenlijk komt deze het vierlijk. Ja, dat ga ik goed terug. Want deze stelling die komt eigenlijk van een heel groot pad uit het CDA-programma bij. We gaan ons conformeren net uit zo'n 100 woningen en 10 hectare. Maar, een beetje minder of een beetje meer? Nou, dat moet eerst misschien hoe dingen gaan. Om getalen van 100 woningen in 4 jaar, ja, dan geven wij op dit start net over de woningbouw. Dan gaat de provincie over contingenten. Wat wij willen als CDA is gewoon dat er aan de vraag jongen wordt en dat het vrij jongen wordt. Dat betekent dat net meer de provincie de regie had, maar dat we zien van wat is er in zijn dorp nodig. En ik zie in nog meer dorpen in Noord-Oost-Friesland en van nou, er is vraag naar huizen, we bouwt en ze zitten die zelfs aan. En daar maken we heel nauwkeurig zien waar laat de ruimte. Hetzelfde geldt als je ja, maar dit is Sjen en Troe hebben maar wat zie je nou concreet dwang? Nou, concreet moet er eerst de gemeente de ruimte krijgen om wenning te bouwen, omdat ze de tafstemming krijgen van de provincie. Dus dat moet eerst loslitten worden. Dus de provincie jou zet een morgen aan richting het provinciehuis, Sander de Rauwe, huppatee. CDA-man, door wat. Ik zeg, Sander, jou is de ruimte. Jou de dwarpen de ruimte. En in oorlees maar de dwarpen, wat is nodig? Dus net leuk raak bouwen. Dat is je krijgt als de boer maar zijn. Goed zien waar is het nodig. En zelf ben ik enorm voor om flexibel te bouwen. En dat denk je, wat is dat nou? Nou, op dit moment kun je bij huizen gewoon deel zetten. Dat gebeurt in Ljouwt-Ek. Wat zie je hier? We pakken ze op. We kunnen ze weer oors deel zetten. Dan denk je, dat ben waardeloos kartonhuizen. Nee, maar hartstikke goede huizen. Jou is daar de ruimte voor. Dat is wat jou belangrijk een goed alternatief. Dan zorg ik hier eventjes.
Nou, wat is de vraag? Hoe de eerste, op de tweede, de derde, de vierde stelling. En doen we zelf ook nog een paar stellingen erachter tenminste nog. Nee. Wat kunnen we concreet van zin verwachten Nou, woningbouw... op dit moment? Ja, bij jouw stellingen eigenlijk, hè? In één stelling. Ik pak gewoon eerst even van de woningen. Door eerst die 100 woningen maar. De 100 woningen, ja, wij zijn natuurlijk voor woningbouw. Als we ons zorgen wat hier in Kolm de laatste jaren gebeurd is, er is geïnvesteerd in woningbouw. Nou, wij zorgen dus het campusverhaal en Kolm, maar ook, er zijn binnen 55 woningen. Alleen het probleem is een beetje dat de provincie dit raadt erop rem. En dat vinden wij dus heel jammer. 100 woningen in Fjouwerier, dat is hartstikke mooi. Alleen, ik lees ook wel een stukje van de ANO. En maar 160 bouwd worden in alle 6 gemeenten. Nou, daar moet dus de ANO-gemeente, als de duivel achterom, dat het oors mag doen. Waar behoefte is, wat bouwd worden. In Trium leidt een heel mooi bouwterrein, leidt daar Westergeerwinkel bouwterrein. En dat komt maar net, dat er bouwd wordt. En wat zal jou daar nou concreet onderwan? Nou, het verhaal is de provincie. Provincie is, dat zei Leo ook al, provincie is eigenlijk baas over het waaien. En dat is Ik ga naar de Wattenpartij daar. Die trekt ook echt een strijder richting Ljouwert. Laat ik met het goede nieuws beginnen. Dat is NEF. Dat blijft gewoon hier. Dat is natuurlijk makkelijk zat. Want? Het is een fantastische... Nee, dat moet ik niet zeggen. Het was een veel betere sociale werkvoorziening dan dat het nu is. En dat komt door de participatiewet. Ik heb er zelf een maand gewerkt. En ik heb daarmee dus iemand die ver weg staat van de arbeidsmarkt verdrongen van die plek, omdat ik hem moest innemen. Ik ben er heel veel wijzer van geworden, maar niet echt. Maar voor die mensen waar ik toen tussen heb gewerkt, is het volkomen duidelijk, zij moeten daar blijven werken, omdat een kleine wijziging, dus een verhuizing, voor dat soort mensen al heel bedreigend en vermoeiend en lastig is. Dat moet je gewoon helemaal niet doen. Dat kantoor, dat opleidingscentrum, dat kan misschien wel verhuizen. Maar wat mij betreft moet wat vroeger de fantastische sociale werkplaats was, hier gewoon blijven. Ik zie een interruptie. Ja, ik moet er toch op reageren. Ik schrik daar enorm van. NEF wie en is nog steeds een enorm fantastisch bedrijf dat we hier in Kolm hebben, wat we hier horen willen in Kolm, wat in Dokkum exitueert met blijven. Het is een orenbedrijfsvoering worden, maar meer dan 50% van mensen tot de arbeidsmarkt worden herplaatst. En dat is alle complimenten werk van NEF. Ik ben de vreed op werkbezitten West, maar een hele brede delegatie. Ik heb ervan steen te zien, samen bedrijf dit worden we. Dus ik zou het heel prettig vinden dat dat waarom wordt naam, want het is echt een compliment waardig. Dank u. Volgens mij heb ik niet gezegd dat NEF slecht is. Ik heb gezegd dat de oude sociale werkplaats zoals een NEF ooit was, beter is omdat er nu, mijn schatting, 20, 30 mensen die in het participatieproces zitten, mensen die verder van de arbeidsmarkt staan, die zitten daardoor nu gedwongen. Dus het kan nog veel beter dan dat het nu is, want op een andere manier zouden werklozen moeten kunnen participeren dan via NEF. Het is een beetje raar dat als je werkloos bent, dat je dan aan de lopende band zakjes moet plakken bij voorbaat. Ik wil nog even van... Ik was maar met het goede nieuws beginnen. En dan kan het slechte nieuws. Het andere goede nieuws het slechte is nieuws. De rondweg. Ik heb geen rijbewijs. Ik heb ook nooit een rijbewijs gehad. Ik ben hier nou 3 keer naartoe gekomen. En dat kan echt niet. De manier waarop je naar Kolm moet, dat snap zelfs ik als niet-automobilist. Dat is levensgevaarlijk en volkomen dwaas. Dus dat moet er gewoon komen. Het slechte nieuws is natuurlijk dat 100 huizen in 4 jaar volgens de Warpartij totaal niet nodig is. Laat staan 10 hectare energieterrein. Wij zijn wel voor werkgelegenheid, maar niet voor uitbreiding van energieterreinen, of bedrijventerreinen. Wij willen kleinschalige bedrijfjes, innovatiebedrijven, architectenbureaus, kunstenaarscollectieven. Daar moeten we voor faciliteren en niet zomaar een groot bedrijf proberen hier naartoe te trekken omdat het zo goed is voor de omgeving, want dat is het namelijk niet. Oké, ik ga hele protocol roezemoes, dus er is grif een vraag. Ja. Als jou grootschalige bedrijfsviering bent, dan ben je ook echt Helma, Helwa en dat soort bedrijven. Nou, dan loopt heel Noorden leeg. Probo Dokkum, ben met de meesten hinnen. Dan hoor je net in en stromen het warm toch leeg. Dat kent toch nooit? Door het unieke karakter van dit gebied te behouden en dus niet te verkwanselen naar nieuwe huizen en nieuwe bedrijventerreinen, komen er juist andere mensen hier wonen die juist die plek hier zo waarderen, omdat het zo mooi, uniek landschappelijk gebied is. Ja, wij met de meesten vol leven, die meesten met ik werken. Ja, maar waarom zou je een architectenbureau, wat natuurlijk hoofdzakelijk online werkt, niet kunnen vestigen in Kolm? Waarom moet dat altijd in de Randstad? Die mensen kun je toch proberen uit te nodigen hier naartoe te trekken?
Ja, maar daar werkt het haast net in. Dat kent dan nooit. Nou, ik vraag me dat af of dat voldoende geprobeerd is. Daar werken je 300 man bij. Nee, geen 300. Maar als er 10 werken en je nodigt er 30 uit, kom je ook een heel eind. Nee, dat werkt net. Orenvragen uit de zeel. Ja, hier is dit... Ja, ik ben toch wel wat verbaasd door de opmerking van meneer Hazelaar. Want als je kijkt naar de regio Noordoost-Friesland, sociaal-economisch zijn we niet zo'n sterke regio. Hè. We moeten echt inzetten op werkgelegenheid en jonge mensen hier houden in onze regio. Dan is het natuurlijk dubbel belangrijk dat we hier bedrijvigheid hebben, dat mensen zich hier willen vestigen. Want daardoor blijven mensen in de regio en daar wordt het interessant om in Noordoost-Friesland te wonen. Anders, want dan zie je nu al een beetje dat heel veel mensen uit onze regio verdwijnen. En hoe hou je mensen in onze regio? Dat je toekomst biedt. En een van de belangrijkste dingen voor de toekomst is een baan, baangarantie en huizen. En dat je hier kan blijven wonen en werken. Ik heb niet gezegd dat ik niet voor werk ben. Ik ben zelfs voor heel veel werk. Maar ik ben heel veel afwisselend kleine bedrijfjes. Ik ben tegen een industrieterrein, maar ik ben niet tegen werk. Sterker nog, ik denk dat je met kleine bedrijvigheid meer mensen hier houdt en hier naartoe trekt dan met een groot bedrijventerrein. Ja, een voorbeeld. U noemt bijvoorbeeld ook het aspect van kunst. Kunst is natuurlijk hartstikke mooi, maar dat genereert erg weinig werkgelegenheid. En je hebt natuurlijk bedrijven nodig die werkgelegenheid genereren. Lager opgeleid werk, hoger opgeleid werk, daar krijg je een sterke regio. Jo zult net zitten, 30 bedrijven met 10 man in dienst. Je kan beter in gaan met 300. Nee, dat is een misvatting. Dat zei hij. Ja, want waardoor is Noordoost-Friesland sterk? Als je kijkt naar de nieuwe gemeenten, Verwerdereel, Kolmeland en Dongendeel, hebben we 3100 kleine bedrijven. En dat maakt onze regio zo krachtig. Heel veel ZZP'ers. Maar dat kan niet alleen zijn. Je hebt natuurlijk ook een aantal grote, krachtige bedrijven nodig. Die trekken de regio. Ben er nog meer vragen uit de zeel? Sjoerd wil nou graag even reageren. Ja, er zijn nog 3 stellingen daar. In de ene stelling, we moeten wat meer tijd van Boorman, denk ik. Want met name moet de bedrijventrein. In Kolmersweg is behoefte om een bedrijventrein. Dat weten we. Nou, daar willen we graag op inzetten. Dan gaan wij in ons verkiezingsprogramma zetten. Kolmeland die had tussen 2015 en 2017, ik geloof 2,5 hectare uitjoen. In dat stuk van de provincie, dus een convenant sluiten, daar staat eigenlijk van Kolm net zo vol in, 2,5 hectare maar. En dan staat er eigenlijk 10 hectare. Dan moet jongen naar de behoefte. En maatwerk wordt ook jongen komt van daar, maar dat jongen denk ik. Maar in eerste instantie Kolmersweg staat te springen, want Kolm, daar leidt nog 3 hectare grond. Als de behoefte is, hartstikke goed voor de werkgelegenheid en voor de bedrijvigheid in deze omgeving. Maar, wat jou onbelangrijk is, maar naar Kolmersweg. Nou, daar is op dit moment behoefte in Kolm leidt nog 3 hectare, dus daar is nog wat ruimte. En de oostelijke Roemwaai, daar wil ik nog eventjes in. Nou, de oostelijke Roemwaai, die zit al in het verkiezingsprogramma van het CDA al 8 jaar. En wij weten van... Daar zit wel wat. Hij dat in die 8 jaar net van, maar want wij zien dat de gemeente hier net alleen nog met de provincie ook. Dus dat betekent... Je zet al je dingen in het verkiezingsprogramma bij de provincie ook weer. Wij ja, correct van Braaksma dat het de onhouder wint in sommige dat 25 uur. En ik hoop net dat de eerste Roemwaai dat het zo lang wordt dat hij er komt. Maar wij houden gewoon vol. En wij zien echt gewoon dat het maakt. Want? Nou, het is, de situatie van Kolm is wel duidelijk zijn. De terugstroming aan de breekbreed van Kolm is een wezenlijk punt dat die Roemwaai komt en de ontsluiting ook. Dan ging ik nog even naar de voor... Ja. Het CDA had net alleen de oostelijke rondweg in haar programma, maar ook de aanleg van de westelijke rondweg in Dokkum. Is dat allemaal betaalbaar? En hoe wil het CDA nou straks keuzes maken? Komen er 2 rondwegen of komt er 1? Nou joh, maar dat de boezen. Ja, het klopt. En ik denk echt net dat het een utopie is dat maar alle dingen die wij willen, dat het al gefinancierd wordt door de gemeente. Dat kun je wel vergeten. Dat betekent, wij als jongen een aantal dingen lezen in de handen van de provincie. Dat betekent de cofinanciering. Maar dit is een stip op de horizon. Deze puntniveau wij in de toekomst verwezenlijken. En wij zien dat bijvoorbeeld de Roemwaai in Kolm, of de ontsluiting daarvoor, dat die al heel lang op het programma zit en daar maar gewoon terugzetten. Onhouder wint. Geduld is een gewone zaak, begreep ik hieruit. Ja, er zullen straks keuzes maken op Wurmatten. Ik ga even naar de winkelcentra. Nou, hoe komt het je maar deze stritten? De Voorstraat en dat is de oud-notaris, toch? Wat zei ze? De oud? Is er Andreastraat? Ja, dat is op het eind van de Vastheren en dan gaat je links en dan gaat je het winkelcentrum. Bij de Jumbo en dergelijke. De Vastheren, ja, dat is wel een mooie inderdaad wel.
De gemeente had ook al een afspraak gemaakt met de middenstand en de voorzitter de plaatsbelang over de bregen. Ze zijn bezig met watersportgebeuren. Wij vinden als partij, we moeten gewoon om de tafel met de middenstand, de inwoners en de gemeente, als het werkelijk haalbaar is. En dat geldt ook voor de meester aan de Reestraat en dat is net eens zo lang. Wat is de rol van de gemeente dan en van jou dus? De gemeente moet faciliteren, die moet ik tasten en die moet die zelf betalen, maar gedeelte. Dus, Ja, faciliteren, wat ook ze financieren. ja, nou financieren, dat bedoel ik. En dat moet financierd worden. En dan moet je aanvragen, ja, is daar behoefte voor? En dan moet je dus goed met, en wat niet zijn, je moet volle meer met de mensen gaan lezen. Wat echt de behoefte is en wat het doel is van zulks. De vastheid is op dit moment gelukkig, staat er helemaal geen leegstand. Maar ik vind het wel belangrijk, de middenstand die zal zeggen, ja oké, er moet iets gebeuren. Wat vinden de inwoners? Maar echt de dorpen eromheen ervan, dat er vastheden. Er zijn misschien wel andere mogelijkheden nog wel. Meester Andreestaat is al georganiseerd, zeg ik al, die is al ompakt. Ja, maar er moet dus maximaal online worden, is er noodzakelijk. Maar wat is het financiële kostenplaatje? Is echt heel belangrijk. Maar is het net zo, want ik bedoel, het is al hier oorlezend, maar is het net zo dat er gewoon een hele soort internetwinkels komen en dat elk naar de HEMA in Dokkum stoot? Nou, als ik nou zie, PDL1, staan er behoorlijk wat winkels leeg op vastheden. Er is nog geen enkel pand meer wat leeg staat. Dus, ja. Jou had er wel vertrouwen in. Oké. Nou, Ze vragen... kunnen ik naar de HEMA in Kolm, ja? Hè? Ze kunnen gewoon naar de HEMA in Kolm. Ik ben te lang net in Kolm geweest. Oren vragen nu te zeel. Ja, ik had vroeger in het jeugdhonk hier in Kolm zitten, maar dat is al zo lang lien. Doe weer er nog in HEMA. Oren vragen nu te zeel. Heel specifiek over de rol van Kolm en omkring als een regiokern en de verschenningen die te blijven. Ja, misschien mag ik er wel iets over zeggen, Ingrid? Ja, doe maar. Wat zeggen. Ik ken dat zelf de Als de microfoon. tijd maar in de gaten houdt. Ja, die hou ik in de gaten. Ik heb nog een minuut ongeveer. Nee, deze stelling heb je Del zet om direct de ambitie van een nieuwe gemeentebestuur uit blikken te laten. Dat zond ik graag jaren willen. En eigenlijk ben ik zelf wel een beetje teleurgesteld in de reacties erop. Want er wordt heel erg ingingen op incidentele dingen die te onderdragen worden. Maar waar het nou juist om gaat, hoe houden we onze regio echt krachtig? En ik je geen kracht aan tafel, alleen nog maar, ja, het leidt af bij de provincie of het leidt ergens anders. Maar ik vind, als er een collegeprogramma komt, dan moet er een kracht uit blikken. Dat werd we als kiezer, hebben we wel eens een kiezer voor iets. En dat moet weer rondkomen. En dat mis ik hierin. We maken even een rondje bij deze traaie herendel van mat er aansen een visie komen. En zei ja, wat zit er dan in die visie van hoe je met zo'n regio omgaan? Dat geldt voor je alle hier. Ja, tuurlijk moet er een visie komen. Maar Wat zit er dan in? Nou, wat ik al zei, ik vind het wel een beetje negatief zijn. Want we hadden wel zijn Werningen willen we graag, bedrijventrein willen we graag gaan. Nou, dat is wel een bepaalde visie, denk ik, van onze partij. De winkelcentrum hebben we wat twijfels over, daar moet in overleg met een kwanter. De oostelijke rondweg, ja, het CDA is er laat niet mee bezig, het verhaal van de provincie. Ja, het kost wel al geld. Het moet wel reëel wezen. Als de huidige gemeente Verwetterdeel een achterstand had van zo'n miljoen aan het onderhoud, ja, dan maakt ik me wat zwaar over de ambities van eventueel. Nee, dat moet natuurlijk ambitie wezen, maar je moet wel reëel wezen dat het al je kan. Een keer even hinnen. Ik weet dat je als je iets bereiken wilde, maar je een hoog ambitieniveau hadden, maar je hoog inzetten. En ik denk dat wij een visie hebben in het dorp, in de regio, wij maar een hoog ambitieniveau. Voor de regio, voor de nieuwe gemeente. Ja, maar je kan die ambities al je wel gaan, maar als de provincie er ook zit, dan zit je er net zo vol mee op. Dat klopt, maar als je zegt van wij doen niks, we zetten u er net voor in, dan gebeurt er helemaal niks. Dus je moet poesen blijven en dat is of naar de provincie rennen of naar Den Haag. En de ervaring leert dat je als je lang volhouden, zeer centrale as, dat er toch wel iets komen kan. Dit wordt een activistische gemeente. Ja, er moet absoluut een visie komen. En de afgelopen 2 jaar dat ik me wat verdiept heb in de gemeentepolitiek van Dongeradeel, is het opvallend hoe vaak er geen visie onder een bepaald beleidsbesluit ligt. En juist nu de gemeente zo verschrikkelijk groot wordt, en ik noem dat woord expres zo, verschrikkelijk groot, had voor mij niet gehoeven, maar toen woonde ik hier nog niet, moet er dus een visie komen, omdat deze stelling wel heel nadrukkelijk iets van Kolm
Hè, dat is een stelling vanuit Kolm. Kolm moet beter, moet sterker, moet krachtiger. Maar zo ken ik nog 40 dorpen die vinden dat dat zo is. En er is maar één mogelijkheid om het allemaal op één lijn te brengen. En dat is met een visie. Waar wij dan waarschijnlijk tegen zijn, maar dan is er wel een visie. Nou, dat is ik een antwoord. Ik liet Constance in de lucht hier even oerskinen. Ja, nou, ik ging een paar puntjes. En dat is het eerste. We zijn aan een gemeente met 46.000 mensen. En ik bedoel, we zijn misschien niet voor de sector van de provincie Friesland. Ik kreeg van staatsleden van alle partijen van jongens, slaan ook een keer verbijst op en doen ook zelf eens wat er zeggen. En verschool je net altijd achter ons beleid. Zolang er geen vraag is uit de gemeente wij, kan de provincie ook niks doen, kan de staatsleden ook niks doen. En daarom krijg ik het antwoord ook op die mevrouw van uw boer van de plaatselijke vereniging. Het is gewoon zo van, die lidse dorpjes, die willen we als FNP, die willen we daar gewoon zien aan. En of in inbreiding of uitbreiding, dat zit in het programma. En het tweede punt wat ik nemen wil, is het winkelgebied. Kolm en Dokkum hebben we in het programma als winkelgebied, een kernwinkelgebied. Maar we moeten wel type hebben van de ondernemers, die moeten in mij denken, maar ook de burgers moeten bij deze ondernemers keepje, want anders hebben men geen bestaansrecht. Dat moet ik graag even kwijt. Ik sluit deze stelling aan. En dan maak ik even zien wat we dan onder willen zitten. Dat wie het redden. Wij maken even een wissel. En dan komen alle kandidaten hier. En dan gaan we voor de laatste ronde. Maar de verschillende losse vragen uit de zeel. De stukken wat mensen hebben in het onthoud. Dus die kunnen aanstaan losbouwen. We maken even een wissel. Wie mist het? Het scheelt wel kilo's, hè? Nou, ik ben terug. Dat valt wel. Een beetje iets komen? Ja, maar Als je heel nadrukkelijk stellingen spreekt. Even een beetje, ja, kun je wel even iets komen. Beetje deze kant op schouwen, dus ik zat bij maar op spoort. Even zien. De laatste ronde. En dan kunnen we u op de hapjes en de drankjes stwatten. Er zitten nog verschillende losse vragen in een zeel. Ja. Ik heb een vraag voor meneer Koonstra. Doe je even eerst je naam? Hajo Halbersma uit Dokkum. Ik rij elke dag naar mijn werk en naar Groningen. En dan zie ik een mooi bord staan van FNP. En daar staat op, een nieuwe koers. Kunt u mij 3 punten benoemen wat er nieuw is aan die koers? Nou, 1, 2 en 3. Doe maar. Nou, de nieuwe koers is in ieder geval het dorp en Wiekenfonds, wat ik al miljoen heb. We willen geen green is groen, dus dat is CO2, de nucleaire afval, net opslag. En als lijst van, we zeggen van onze culturele en de sportverziening, die mag wel peil houden. En dan kun je wel zeggen, ja, Koonstra, dat ga je 3 of 4 of 4 wil niet zijn. Nee, maar we zijn ook van het eerst. Dus we moeten dus hoe koppelend, maar we met z'n allen, maar we dit nog realiseren. Dus nieuwe wijn in oude zakken, of andersom. Maar nou wil ik net flauw wezen, dan neem ik het even een beetje warm op. Is het eigenlijk net met alle partijprogramma's en met alle dingen zo, dat dat toch heel vaak een herhaling van zetten is? Of denkt Sjoerd er ook zo? Ja, dat denk ik wel weer zo. Een heel mooi punt bij u is alternatieve woningbouw. We hebben ook kluswoningen, we hebben generatiewoningen, we hebben ook woningen dat bepaalde groepen mensen zelf wat een bouwterrein krijgen met hun eigen wat ontwikkelen kunnen. We hadden het erfpacht hebben in ons programma. Dus er zijn wel echt wel dingen wat wel oors is dan het traditioneel. En wat ik me echt zwaar genoeg maak, dat de jeugd
de jeugd die net een wenning krijgen kan. Nou ja, de FNP, direct al hebben begonnen, de Lidse Hoeskes in Hudegriep is een mooi voorbeeld. Partij van de Arbeid, heet Rikkeloer. Ja, prima, dat is prima, denk ik. Maar wie zei dat echt Lidse Hoeskes is eigenlijk geen nee, maar in uw programma met dit soort dingen wel beneembaar. Oren vragen nu de Seel. Want Kootje, doe hier eens nog een vraag. Net meer? Is die toen al beantwoorden? Ja, jou hier dan een vraag. Nou, wij doen het zo even, hè? Ja, prima. Ja, wat ik niet zei, ik zou een heel protocol van de partijen mee samen en samen doen, een samenwerking. En dat Jerk zag hartstikke al hier season. En ik wil graag van... Ik denk dat hij aan zijn mind waarin hij in een hoes zit. Nou, zei iets, ja, dus ik wil graag wat specifieke dingen eruit halen. Wat ze nou echt samen doen. Precies. Oké. Ja. Nou jongens, dit wordt wat intiemer, hè? Dit wordt wat persoonlijker. Goed zo. Nou, EOP die heeft natuurlijk ook samen beter doen. En dan denk je, waarom samen beter doen? Wij zijn van mening dat we het met z'n allen doen moeten. Dus samen zijn we al jaar als inwender. Ten tweede, beter. Het kan altijd beter. En dat willen we ook realiseren. Proberen zo vol mogelijk het beter te doen dan dat wie. En het laatste, het belangrijkste is, het echt doen. Beloven kan je wel jaar, maar het is echt doen. Oké, maar nou even, hij wil graag weten, wat was toch samen met de oren de was is? Nou, zoals wel zei, we komen aan in nieuwe gemeente, dus we moeten met z'n allen harmoniseren. Dus we zullen met z'n allen wat moois van maken, zodat we de beste gemeente van Friesland worden. Oké, bij hoeveel zitten komst u erin? 12. Oké. Nou, dan kan een pad van de meesten kan je wel aanzetten sowieso. Ik ga even naar de uithaggerieten. Ja, ik moet even verschrikkelijk laatje. Ja, ik sluit me daar deels bij aan. Het is natuurlijk ook zo dat hoe dat samenwerken, er komt een hele nieuwe cultuur. En ik denk dat wij nationaal daar een hele mooie cultuur deel kunnen zetten. Dat ben ik, het is politieke cultuur. Een politieke cultuur, maar ik denk dat je daar onderling maar elkaar op een respectvolle manier op iemand te zetten. En het blijkt ook dat je constructief volle beter bent als je met elkaar samenwerkt. En dat strijd eigenlijk altijd de ondergang is. Ik ga even naar data. Iedereen roept samen. Hoe is samen maar de oren concreet? Jim zit de oren in het college. Nou ja, concreet, nou, heel makkelijk. Wij gaan nu 3 jaar en 3 maanden zeg maar, in deze reënsperiode. Dus we moeten vanaf 2 januari vol aan de bak. Hoe kun je dat doen om te zeggen van, nou ja, we willen proberen als een reënsbreed akkoord, om het zo vol mogelijk draagvlak, dat iedereen een bepaalde input inbrengen kan en voor de burger terugzetten kan. Dan ben je aan het samenwerken, ben je snel aan het werken en dan krijgt die burger echt wel weer vertrouwen in de politiek. En tuurlijk, je hebt al verschillende richtingen. Je kan verschillende richtingen hebben, verschillende kleuren, maar we zullen met z'n allen, die 29, zullen we het doen maar. Oké, nou dit is een stukje naar je koers, hè, gas houden. Nou, en hoe zitten we hier bij gemeentebelangen? Nou, ja, het is wel heel Echt samen, hè? Ja, echt samen. Nou, alleen. De jerms eromheen, hè? Vorige week op een bekeer komt dat wie meer dat er het alleen doen kon. Nou, dat is dan nu natuurlijk net. In elke gemeente staat bent altijd samen. In je partij alleen kent net. Dus die gewerking is hartstikke goed. En voor hoe ik net in de coalitie of in oppositie te zetten. Ik een oppositie kan heel goed gewerken met de coalitie. En dat hoop ik dat we aanstaan trouwens met een brede coalitie. En die per dan die in de oppositie zit, goed werken. Hoeveel zitten krijg je hem? Dat leidt onder de kiezers. Nou, zitten ze even wat. Ja, je hoopt op 5, maar ik kan ik draaien wijzen. Dus je materiaal is wijzen, dat moet ik graag wijzen. En ging jou vanuit de oppositie de coalitie? Nou, ik haal juist zijn een overeenkomst en we gaan leven van een riesbreed akkoord. We maar 3 jaar per maand maar verbouwen en dan kun je wel coalitie en oppositie. Ja, we gaan voor de democratie, mijn willen bouwen, dus een riesbreed akkoord. Goed aan het horen, misschien. Er wie nog een vraag, daar ergens. Ja, jou nog. Ik ga een microfoon. Hoe kom je daar zo gauw? Ja. Jongen. Ik mag zelf beter horen. Nou, dit is gevaarlijk. Maar ik wil even naar de dwarsbudgetten. We hebben hebben we door vrijwilligers. En we gaan nu met Oud-Water in Westergeest en Mustree. En hebben we dit hier het Wadfestival organiseren. Nou, dat weer fantastisch. We hebben vorige week een feestje gehad met 60 vrijwilligers. Nou, dat was eigenlijk super. Het is hartstikke mooi dat we zo volle vrijwilligers krijgen kennen. We meinen we nog ook een domproject waar we in gang zetten. We krijgen morgen uitslagen hoe het wel of net ook wordt. Je komt wel een vraag uit, hè? Je komt een vraag uit, maar ik wil even aangaan dat we alles al heel prettig met vrijwilligers doen hadden.
Meesten die de vrijwilligerswerk doen, die had altijd als moeder ook vaak. Hè? Vaak dezelfde waar het bij komt. En je weet waarschijnlijk maar ze op een man al vrij de klappen, daar hebben we helemaal gelijk aan. Maar waar ik een beetje heen wil, de dorpenbudget. Wat bedoel je hem daarmee? Maar we dan nou eens zelf op zaterdag met de schoffel erbij en de haakjes knippen en juist mee. Of komt er een bepaald budget die we nou correct hebben als de yield. Speeltuin hebben we nou ook. Krijgen we elke keer daar €100 voor. Dat kist oppotten. En dan kist op een gegeven moment zeggen, nou, daar gaan we met reparaties doen. De vraag is duidelijk. Ik zal hier van je bedel mijn kwart antwoord. Krijgen ze faciliteiten van de gemeente of krijgen ze yield van de gemeente? Of ben je überhaupt van dwarsbudgetten? Een kwart antwoord. Het lastige van dorpsbudgetten is dat ze nogal verschillend zijn qua dorp. Dat heeft te maken met het aantal inwoners, maar dat heeft ook zeker te maken met het dorpsbelang bijvoorbeeld, wat actief is. In het ene dorp leeft dat veel meer dan in het andere dorp. Maar krijgen ze yield of krijgen ze goederen? Het is een inleiding. En daarom lijkt het mij veel beter dat ze geen geld krijgen, maar pas geld krijgen bij een heel goed idee. En dan doet het wat de WARP-partij betreft niet meer toe of dat idee breed gedragen wordt. Als het een waanzinnig goed idee is van 1 inwoner, verdient het ook geld om te laten realiseren. Dus geen dorpsbudgetten. Ik kreeg in mijn pitch, in mijn pleit, toen ik begon, toen ging ik het door het dorp Wiekenfonds. Toen zei ik eigenlijk van, nou ja, het kan een picknicktafel wezen, maar het gaat echt om, wat ik zei, van het kan een dwarsmusical wezen, een dwarsontbijt. En vooral, wat Jim toen ik realiseerd had, het Dwarsfestival. Dat zijn de dingen, dus yield. Was de yield in? Yield, en we hem zelf vrij invullen kunnen. Gaan we dan nog een paar tientjes of je er een ton in? Geen ton per dorp. Maar? Nee, nou ja, dat zit ongeveer tussen de 20 en 30 euro, kist ongeveer per persoon beschermd. Maar dat zijn de omliggende gemeenten die door dat ik met het bezet. Je bent nij. Hoe pakken je hem dit om? Wij hebben geen dwarpbudget. Nou, dat is helder. Ja, dat is heel helder. Wij vinden gewoon het initiatief met bij de burgers wij komen om naar de gemeente te komen van hey, wij willen dit, wij willen dat. En de rol van de dwarsbelang? Dat speelt dan ook aan orde. Maar het kan ook, zoals je al naamwoord, een burger zelf wezen die een goed initiatief heeft. Kom bij de gemeente en het moet gewoon, dat wil ik wel zeggen, het moet wel vlotter aangehandeld worden kunnen. Want als je voor een picknickbankje in Jelly Watje bent, dan ben ik wel met Bertie eens, dat goed ik net. Maar we moeten gewoon machinaal sneller, beter en, zoals ik al zei, initiatief vanuit het dorp is volle beter dan hoe maar wat geld in het want komt het dan altijd wel goed te lonen. Handel je ook een picknickbank? Hoeveel wil je gaan? Dat dacht ik al. Ja of nee, een dwarpenbudget en krijgen ze dan yield of krijgen ze faciliteiten of beide? Hoe show je dat? Ja, zeker een dwarsbudget. Hoeveel? In de centen. Ik sluit me daarbij bij 20 tot 30 euro, begreep ik dat de standaard is. Maar ik wil er nog wel wat hoe zeggen, want je ontneemt eigenlijk, vind ik, de mensen zelf een beetje hun macht en hun eigen creativiteit in dit proces. En ik denk juist door het beschikbaar stellen van dwarsbudgetten dat je weer meer verbinding kunnen creëren, dat er mensen zelf ook een rol kunnen spelen in hun eigen dwarp. Dus ik vind net dat wij als politiek dat moeten oplezen. Ik denk dat het mensen juist kan stimuleren in het proces. Ja, ik weet eigenlijk net waar ik heen moet, want de camera, dat wordt hem net. Nou. Oké. Nou, wij zijn tegen bij de mensen. Ja, mensen, alsjeblieft deelt. En laat de gemeente er net tussen komen elke keer. Dat vertraagt alleen maar. Het wordt nog langer. Een ambtenaar huis in de verantwoording enzovoort. Papieren. Gewoon, jouw de mensen deelt. Het bedrag is ongeveer al noem 20, 30 euro per persoon. En laat de mensen zelf beslissen wat ze ermee willen. Zo heb je van. Ben je er echt helemaal vrij in dan? Als er een voorzitter van het dwarsbelang daar het hoest van Schilderen lid, dan weet het dwarp genoeg. Die weet het. Een mooi voorbeeld. Ja, klopt. Daar ben ik helemaal mee eens. Ik zeg van het dwarsbudget naar het dwarp daar zelf besteden, het bedrag mee ontneemt en dat het in dienstverlening wijzen maakt vanuit het bestuur dan dat. Eerst een mix, dan een mix. Nou ja, je kent haast niks meer over. Ik ben ook voor het dorpsbudget, maar niet zoals genoemd voor onderhoud openbare ruimte. Want dat vind ik echt primaat van de gemeente. Daar is de gemeente verantwoordelijk voor. Maar ik hoor hier heel veel zaken over invullen van dorpsbudgetten. Maar daar gaat het denk ik fout. Want als we dorpsbudgetten willen hebben, ga naar de dorpen, ga naar de plaatselijke belangen toe en vraag aan hun hoe we zo'n regeling dorpsbudgetten moeten invullen. Hoe we dat moeten uitvoeren. Kun je bijvoorbeeld sparen met een dorpsbudget. Dat is denk ik belangrijk. Dus niet als de gemeente het gaat verzinnen, maar laten we aan die dorpen over hoe die dat zien, een dorpsbudget. Ik had het idee, jou willen maar de dorpenfederaties, wil jou om tafel om dit idee uit te werken en dan te zien van hoe doen we dat dan? Oké.
Nou ben ik even kwijt dat ik hier al West wie. Nee, je bent nog net West. Nou, ik moet een eerlijk antwoord. Ik vond zeker in ons programma te staan. Alleen dat ik denk dat wij wat leren kunnen van al provincies, succes, maar gemeenten waar het al invoerd is. En het mag net zo zijn dat wij denk ik elk dorp gewoon al hier doneren. Maar dat men er een fonds komt waar men een beroep op doen kan. Want anders, nou, als je wat zo uitkrijgt, dan kunnen wij €1000 baden. Nou, dan weten we wel, dan komt de kroon net uit het hok. Dus het moet zo zijn, als ze een goed plan hebben, moet ze een beroep op dat fonds doen kunnen. En dan moet die andere dorpen hun dat gunnen. Het is net zo dat elk dorp elke keer wat kent. Dat doet hij in de praktijk, is dat echt al bewezen. Dan ben ik een oud dorp en zeg, van hier hoeven wij niks. Nou, dan kun je machinaal wat doen. Ja, maar ik nog wat zeggen. Ja, ik twijfel. Ik denk, ben ik nou trouw het richtje aangegaan? Ga ik nou leuk raak wat dingen? Want dat is echt de laatste. Nou, dan is het goed. In Kalmeloon hebben we een hele goede dwarpenfederatie. Waarom zal de dwarpenfederatie net met een budget ontwerken? Mijn andere dwarpen, maar Pieter ik zei het, sommige dwarpen zijn misschien wat minder actief dan andere dwarpen. Wat Jelle zei, de dwarpenfederatie die weet wat in die dwarpen leeft. Laat de dwarpenfederatie beslissen over een bepaald budget. En die dwarpen die komen wel met ideeën. Nou weet ik uit betrouwbare bron dat er dan inwoners binnen en een oren politieke stremingen die dan zeggen, ja, eens even, maar wij nou als federaties daarover beslissen en het geld verdelen, waar hebben die rietsleden nou verkeerd? Dat is jimwerk. De rietsleden die stellen een bedrag beschikbaar. De dwarpenfederatie die weet wel wat er leeft. En waarom moet een gemeente daar nou bij reageren dan op een gegeven moment? Dat door het vaak lang, wat Johan ik zei, dat mag niet. Het moet volle sneller al gediend worden. En de dwarpenfederatie, die weet wel wat er leeft in de dwarpen. Daarna weer die opmerking kwam er ook uit het publiek. Van je bent kozen, je moet beslissen. Nou, als iedereen er zo denkt, is het ook oplost. En dan in je stap verder hebben we een dictator. Nou, dat wil ik ook wel maar redden. Ik zie me niks. Nou, van onderop, dat past hij wel. Nou ja, van onderop, maar dan juist net een dwarpenfederatie ertussen. Want we willen juist van onderop die dwarpen met zelf met initiatieven komen. En waarom de dwarpenfederatie Kalmeloon ontstingen, die is juist ontstingen om overstijgende zaken, wat eventueel een dwarsbelang eventueel net behartigen kan. En stel van er moet iets met wegen gebeuren of er is gaswinning of wat dan ook. Dan komen zij in werking. Maar die lietse dingen vinden wij als FNP, dus van onderop, dus zelf kan die dwarpen datzelfde doen. Dit wordt een puntje voor de coalitieonderhandeling. Ja, nog een vraag. Ja. Ik heb een vraag aan de FNP. Het plaatsen van een dorpsmolen, dat kan extra werken voor inkomsten. Hoe praktiseert voor een dorp? Hoe praktiseert de FNP daarover? Nou, je lezen wel kranten, dus dat weet je wel. Maar we kijken wel kwaad in wijzen. FNP is voor de windenergie, maar dan van A naar C. Ja, maar die windmolens kunnen ook werken voor inkomsten voor het dorp. Ja, dat ben ik mee jongens. Maar wat ik nou krijg zei bij de stelling van, en daar blook ik bij, van we binnen van windenergie, maar van A naar C. Ze maakt een moena ergens in de zij te stingen. En voor mij de etiket erop van Noord eerst. Oké. Daar, ja. Ja, ik ben... Jo, gaat de microfoon, wat ik al. Ik ga de microfoon wat ik al. Ja, die hebben mijn naam. Okay. Ik ben Jan Henk Kampen. Ik ben secretaris van het Dwarbelang Oud-Woud. En together met Hein van Westergeers en Stef van het Riemen hebben we het Wadfestival hebben we Hier we door de vrijwilligers. Het is prachtig mooi dat we een heel grote vrijwilligers krijgen. Die wil alles wil doen. Alleen ze wel bestuurlijk was er niks van. Werd wij het zijn oren dat ze die verantwoordelijkheid net dragen willen. Dan is mijn vraag van, kunnen we daar bestuurlijke ondersteuning in krijgen? En dan hebben we het over een dwarpfeest, we hadden over een optocht. Maar we hadden ook over het ringreden. Het ringreden de laatste jaren ken ik net wat we maar zelf wel regels maar van doen. Dus ik de vraag van, ken ik minder regels? Ken daar ik wat aan doen? Oké. Dit wordt uw laatste ronde. En nou zeker, hoe pak ik dit eventjes om? Ja, ik sla nou in om 1 uur. En dan kom ik zo weer om. Nou begin ik bij die. Nou, ik denk dat het Nederland op zijn heek zit dat ze er wel binnen. Ik heb meer dan 30 jaar ouderling geweest in het Sjerken, omdat we menen dat er nooit noorden wie. Maar toen ik opstapte, omdat ik verhuisde, dan had ik naar een ier terug zet. En Pieter ging voort en toen win het toch weer naar je. Dus misschien mag je wel eens een keer de stap nemen om het lijf te houden om aan de kant te gaan. Dus dan komt er vast naar je. Maar ooit misschien mag je wel als dwarp fuseren om bestuurden balken te gooien. Nou, wat ik thuis met de jeugd om tafel door altijd onderrieten, als ze er binnen, daar is gewoon in discussie gaan van, en wat doe je om jonkie om dijster werk? Ben je bezig met besturen, met vrijwilligerswerk en dat soort dingen. Ik denk dat je thuis al daarmee beginnen, maar van jongens,
interesseren de jeugd voor het besturen. Niet alleen voor de dorpsbelangen, maar op termijn ook voor de politiek. Dit is een kwestie van opvoeding. Nou, daar hast een paar jonge band. Wat doe je er aan? Hoe worden dat goede bestuurders? Nou, vorige week, ik stier voor de squalkeus te gaan met mijn oudste voor het voortgezet onderwijs. En dat prikkelde mij correct ook wel een beetje dat de jeugd net meer vrijwilligerswerk zou doen. En ik zie momenteel in de jeugd juist een hele orenkentering dat het een jeugd... Ja, wel vrijwilligerswerk, maar ze willen het besturen. Wil geen verantwoordelijkheid hebben. Maar je maakt je ook afvragen of de jongste jeugd gelijk in bestuurlijke functie maakt. Misschien maakt zij eerst wel naar het groeien en komt er een moment dat ze daar wel ontdaan binnen. En ja, en hoe de vraag van vanuit de gemeente kunnen wij een rol spelen in het eventueel daarbij faciliteren, vind ik wel dat wij op persoonlijke titel eventueel uzelf daarvan beschikbaar kunnen stellen voor ondersteuning. Ja. Nou, dit is de eerste lesjouwer. Ja, nou, de vrijwilligers is wichtig, hartstikke belangrijk, dat weet ik. Maar wat je zei van de ambtelijke of de bestuurlijke ondersteuning, vind ik dat net zo. Waarom vind ik dat net? Ik vind dat een dorpsbelang die moet onafhankelijk blijven. Dus die moet net een kleur krijgen van een andere politieke partij. Die moet zelf hun eigen verhaal zeggen kennen. Want een politieke partij die kan meer belang en meer dorpen behartigen moeten. Dus daar ben ik er net voor. Ja. Je zit ik nog een vraag. Ik heb nog een vraagje. Dat is dan. Oh, ja, sorry, dat is ik geen waarpraat. Hè. Dat is dan de laatste. Ik zie in al die partijprogramma's, al die promotie van grote zinderparken, dat is dus de commercie, dus je gaat al je voort naar de nieuwe en alles. Ik zie eigenlijk niet of nauwelijks wat over de Lietse dorpscoöperaties van zinderpaneel. Dat mis ik heel bord in verkiezingsprogramma's. Bij de meesten, hè, zeg ik. Oké, nou. Ik hier de laatste ronde al onkundig en nu komt er nog achterom. Dus ik hoor de zinderpanelen er nog even in. Ik heb de vraag niet helemaal goed begrepen. Als er zinderpanelen komen, Lietse projecten. Ja, grote zonnepanelen op landbouwgrond bedoelt u? Lietse. Klein. Ook kleine zonnepanelen. Wat ik bedoel is, de meeste partijen die ondersteunen alle grote zonnepanelen die aangelegd gaan worden, dat zijn commerciële partijen. Er blijft niks over voor de dorpen, dit gaat allemaal weg. Ik doe in Friesland, wat dom ik net. Ik ben Nederland. In elk geval, dus al die Nederlandse commerciële partijen, wat wie vinden is van, wat vinden jullie er nou van zonnepanelen op dakken bij boeren of waar dan ook, maar in elk geval net op landbouwgrond, dat is een ander verhaal. Maar ik zie eigenlijk niks meer om wat je hem faciliteren willen om de Lietse zonneparken die er binnen voor de coöperaties in de dorpen, in uw gemeente. Dat is de bedoeling. Nou is die een. Ja. Helemaal voor. Hartstikke helemaal voor. Nee, ik ben voor zonne-energie in het algemeen. En zeker ook boerderijen die op een goede manier liggen, zal ik maar zeggen. En dan heb ik begrepen, levert zo'n boerderij ook stroom op. Dus het zou prima weer te goede kunnen komen aan het dorp. Nou, we zijn in ieder geval voor Alice, maar ook voor Grutte. Het gaat erom van de daken, die moeten vol, of in ieder geval met zonnepanelen. Plus, we hebben FNP in dit programma, het energiecoördinator. We zeggen van de energiecoördinator moet bij de gemeente zitten. En die moet particulieren, maar dorpen, of wat dan ook, daar informeren kunnen. Voor Grutte en Lies, behalve op landbouwgrond. Wij hadden voorkeur voor zonne-energie en dat kan voor u zowel op landbouwgrond wezen als op alle grote daken. Daar leidt eerst eerste keuze op grote daken lezen, maar op landbouwgrond, ja, je kan misschien ook boeren in energie. Dus en Lietse coöperaties? Absoluut, stipje. Ja. Wij zijn voor energie op boerdaken, daar leidt dan weer te winnen en eerst net op de kostbare landbouwgrond, want ik denk dat wij die in de toekomst het nodig hebben. En we zijn echt voor een lietskalige wiemoen, dus echt bij dwarpen en echt bij boerderijen. Het is mooi wijs dat elk dorp zijn eigen energiecoöperatie krijgt. En we zijn zinnen wij dus op landbouwproductiegrond. Ja, ik denk het belangrijk is zelfs die energiecoöperaties. Want wat zien we? Het is een hele discussie. We zijn tegen gas, we zijn tegen hoge windmolens, we zijn tegen mestvergisters. Het is al heel lastig, die alternatieve energie. En juist die mooie initiatieven van die kleine energiecoöperaties, ik denk dat dat de toekomst is. Wij zijn hartstikke voor de dorpencoöperatie. We hadden duidelijk in dit programma te staan. Ik ben zelf bezig met 2 momenteel. Grote terrein, Lauwersmaar, dat gaat dan nog. Maar in principe net, op Landbouwgrond dat net goed. Ja, de opbrengst is voor de dorpen, daar gaat het dus om. Dat is toch het laatste woord in, Sjoerd. Altijd, hè? Ja. Hier kijk wel wat hoe je het. Maak het licht uit maar straks. Nee, wij zijn ook voor lidse coöperaties. Ik was in discussie geweest met de heer Kooster. Want ik wil graag zien dat het een beetje meer de dorp. Want als elke dorp zien energiecoöperatie, dan denk ik dat er onderlinge concurrentie is. En dat vind ik net zo goed. Maar
prima, steun, zonne-energie, prima. Dat is gewoon, het is heel belangrijk is het en ook voor de leefbaarheid voor de dorpen. Dat het levert wat op voor de dorpen. Een mooi voorbeeld is Westergeest. Als er meidorst vanuit de Trium, nou, daar hebben we toen een vraag bij in plaatselijk belang, dan moet Trium direct van profiteren. En dat is de doel, denk ik, van de Lidse Energie en dat is prima. Misschien, dat is een eindkom aan deze jong. Ik sluit af. Ik wil de mensen hier in de zaal bedanken voor de inbreng en voor het uithoudingsvermogen. En datzelfde geldt voor de 9 kandidaten achter mij. Ik wil de Boris bedanken en de mensen van de techniek die dus geweldig ondersteund hebben. Ik wil ook de mensen thuis bedanken, want die hebben ik aardige zitvlees opbouwd. Wat ze nog net van had, die kan naar de kantine voor een hapje en een drankje, maar de televisie doet nog meer debatten en uitsturingen. In het MFC in Bedaard is een debat en het slotdebat is in de IJsherberg in Dokkum na je weekend. En de 21ste is de verkiezingsjong uitslagen en dat door de RTV NOF in een maand met Omroep Friesland. Dank voor je aandacht.